Want dat is... Om de mensen om me heen. Nee, maar uiteindelijk wordt het best wel iets. Want ik ga bij hem, die is 2 jaar lief verstoren bij ons thuis. Hè? En we winnen er al hier bij. En dan de wenners toen bij hem hadden... Of wie zei het met hem, die ben je bij mij. Ja, Ik heb een kleed gekocht. Ja. En we hebben voor hun een appartement in een score maken. En nou ja, maar dat is al 10 jaar geleden of zo. En dus mem had er 8 jaar geweldig wennen en maar heel en toen is het direct verstaan en de hele familie iedereen weer daar. Nou, hè? Maar en dan steeds er machine allemaal omheen. En dan denk je wel, toen dacht ik van dat is toch uiteindelijk als die leefde in die, maar die mensen om die heen, als dat zo veel is en zo, uiteindelijk gaat het erom. Dan wordt het weer heel iets, hè. En dan ging ik echt net denken, wat, ja, de hoop is dat wat moois voor de mensen om die heen budget te hast. En via via dat bestuurlijke werk hoop dat in wat een bredere kring, dus misschien ik dingen die in gang zet haast. Maar zo is het dan. Maar mist dan net... Maar ik heb van mijn eigen leven, of ik heb de dynamiek nou nodig van die verhalen en ik geniet ervan, ik hou er van. Om daarover na te denken en om die abstractie en die groen bij elkaar te brengen. Ja. Dat vind ik, daar hou ik van. Ja. Maar mist dan net die aanrekening bedoel ik in deze zin even positief. Dat ergens in je vaardij een recensent is, maar altijd nou de kiezer is of maar de ballon was opmaken en zei van nu is het dit is even jouw eindpunt van dit doel, van dit project en dan krijg je van mij zo'n heel of nog een heel. Ja. Dat krijg ik mooi. Mijn televisieprogramma, of mijn boek of wat ik maar. Er is altijd wel een baas of een recensent die zegt van nou Bart, hartstikke goed. Of niet. En dit is ongeveer het oordeel. Ja. En dus is het een soort teruggaand proces. Ja. En als je 1 keer een aanrekening hoort, en daar werden we niet vrolijk van. Nee. En ook krijg ik weer oren-aanrekeningen op een andere manier. Ja. Want ik moet weer een deadline halen. Ja. Nu is het 2022, moet van alles gebeuren. Ja. Dus daar kom ik genoeg aanrekeningen zien. Ja. Maar ook in de positieve zin, hè? Er komt er dan een moment, of zoals dat missen altijd net komt, dat podium op het skildheid wordt. Van dit heeft mevrouw de Vries heel goed gedaan voor Almere. Nee, helemaal niet. Nee. Echt niet? Nee. Nee, want ik ben nou juist daar jonge mensen naar voren ontkomen. Omdat ik denk van, dat binnen de mensen die het assisteren van de toekomstmaatje, dat binnen gezegd, dat wil ik helemaal niet wezen. Nee. Dus ik wil ik net op het podium. Een keer dat grote applaus in ontvangst nemen dan? Nee. Jawel. Nee. Jawel. Nee, dat is valse bescheidenheid toch? Nee, ik vind het heel leuk om te vernemen. En dat hiek natuurlijk direct. Als hij in CL is en de dorst wat en vertelt wat. En daar is echt contact, maar mensen op mijn CL, dat vind ik prachtig. Ja. En dat is ik erkenning en daar geniet ik van. Dus dat heb ik. Maar ik hoef net... maar dat is wel goed. Ik vond die verkiezingen, dat is dan veel slimmer dan dat. Ja. En ik hoef net verder. Die verkiezingen, dat ik gewoon net wijzen, maar... En met David van Rijbroek, dat boekje geschreven tegen verkiezingen heet dat. Ja. Nee, maar dat is niet die. Ja. Maar er zijn wel momenten. Ja. Oeh. Ja. Hoe lang gaat het worden voor als hij goed erheen wist? Ik ben er nou nog wel mee, want dat verneemst ik wel. Ja. Dus ik denk er nog wel naar. Ja. Een heel groot litteken. Nee, het is net een litteken. Dan was het die kant in drukken. Nee, ik wil daar net in een hoek, maar ik wil het snappen. Nee, en misschien wil ik daar een soort van verhaal van maatje, dat we kennen. Ja, dat is het. Ik kan zo moeilijk, ik kan zo moeilijk accepteren dat iets wil beneemt. Ja.
en goed beneemst en analyseert, maar dat is er eigenlijk net echt een conclusie om verbindt. Of dat die conclusie uiteindelijk wel heel makkelijk is. Van nou ja, dat is hier en dan ging ik weer verder. Nee, Dat vind ik... maar zo je dat natuurlijk Nee, en ik zeg het nooit te simpel, maar snap je een beetje wat ik bedoel? Ja. Ik vind het lastig. Ja, misschien ben ik wel te nadrukkelijk op zoek naar een conclusie. Dat is ook kennen, hè? Maar die is er nog net. Nee, hè? Nee. Komt die? Nee. Nee. Nee, want het is roem zoals het roen is. En... Ja, maar dat is precies wat ik bedoel. Ja. Dat is een raar vind. Dat je dat zomaar... Ja, maar dat heb ik weer een betutting. En dan gaat het op een andere manier verder. Ja. En ik ook. En takkelijk heb ik die. Ja, dat blijft ook toch bij. Ja. Ik heb die wat ik dwaan koer. Ja. Ja. Maar dan ben je je eigen... Uiteindelijk is dan je eigen moraal de belangrijkste. Ja. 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 Zo is het wel. Ja. Leuk hè? Ja. Ik krijg een beetje Steven Necker van die. Als er binnen wordt maar zeggen. Nee, maar ik zit hier dus een beetje zo. Als we kunnen wel ruilen, of we kunnen naar binnen, of we kunnen wel... Kunnen we ruilen? Natuurlijk kunnen we ruilen. Moet je hier zitten? Die wien zit me heel tijd hier in de... Nee, ik had te blazen. Ja, dan krijg je het over. Ja, dit is volle beter plak. Dat is zoals ik lik ga kennen. Ja. Maar had ik nou helemaal zo zitten dan had ik geen les van. Nee, zo, nou krijg je het. Nou ja. Maar dan heb je geen sterren, hè? Nee. Of wel? Nee. Nee. Maar dat zal misschien te maken maar die wien weer wat zo wordt is, dat het weer bewolkt, dat het weer zo dichtlutsen is. Hey, we moeten even wat hout op het vuur. Ja, was dat wat? Ja, dat is maar hij is toch zo'n moment in die leven dat het in één keer samen en dan er een hele andere kant uit gaat? Jawel. Jawel. Ja, dat vind ik de moeilijkste. Ja? Ja. En wat wie dat dan? Wat bedoelt precies? Nou, dat, in niks aan van die hudde confrontaties, maar dat ja, een andere wending neemt. Haar kwartline hoor, maar ik wil dat ik wel vertellen, hè, maar dat is van een hele orde als dus volle litere orde als was dat natuurlijk als deputaire mooi maken. Dus dat viel haast als minder waardig is, maar omdat dan krijgelijk belangrijk te maken is. Maar ik hier orde een jest, een skoft, een euforisch gevoel in mijn werk, omdat ik een hele leuke televisieserie maak hier, Tafel 18. En ik hier een hele mooie, vond ik zelf, theaterproductie regisseerd met Ine Stimmer. Ja. En ik hier een jeugdboekje schreeuwen wat heel goed ontvangen werd. En ik hier plan om nog een filmscript te schrijven. Ja, daar ben ik concreet mee bezig. En een hele soort verschillende dingen, hè, wat die zo doet. Ja. Dus dat viel even heel fijn en heel goed. En dat wie zeg maar even het hichtepunt in een fase waar ik een periode mee bezig was om meer en meer dat soort dingen te doen en dat ik beter in te worden. En op een woord meer is het heel moeilijk om daar precies een punt te vinden van wat het online had. Maar op een woord meer is dat daarna heel snel al in één keer al dingen mis. Toch al verschillende factoren. Er ging een script idee naar terug, er ging een programma idee naar terug. En ik kwam in een fase waarin ik dacht van hé, maar ik ben nou 4 jaar bezig geweest. Nee, ik moet het misschien wat anders beginnen. Ik ben hier wat lien. Ik dat van mezelf bewust voornaam. Van ik ging eigenlijk net meer zo piepen en nooit denken wat ik nou eigenlijk wil. En had ik het nou linksom of rechtsom of televisie of schreeuwen en wat ik maar. Weet je wat, ik doe het gewoon allemaal en ik zie wel, ik gooi zo vol mogelijk omheen. En ik doe het eigenlijk zo goed mogelijk. En dat is ook wel wat er gebeurt en welke richting had het uitgegeven. En
daar ben ik eigenlijk een periode mee bezig geweest. En dat ging eigenlijk best wel goed. En er ontstonden hele mooie dingen en leuke dingen. En ik begon meer scripts te schrijven en een nieuw boekplan en jeugdboekjes schrijven. Theaterproductie en dan muziekproductie dingen. Nou, heel leuk. Het kost wel klauwen vol energie, maar wel heel mooi. En in wie het ergens in januari of zo een soort van... en ik weet net dus precies waar dat dan luidt. Een soort van boom. Wil niet meer. Kan niet meer. Ik wie op. Ja. Ik hoor, dingen lukken niet net meer. Dat, nou, wat ik zei, een script ging net terug, een televisieserie of een televisie-idee ging net terug. Ik hoor volgende een boek, maar ik wist net hoe en ik kon ook geen tijd meer van vinden. En ik kwam ineens tot een soort van besef van die manier van werken van oude een periode, die stopt hier. Die wil niet meer. En ik kon dat net goed benemen met dat online, maar een soort van uitjoging ineens van dit werkt niet meer, ik moet een andere manier vinden. Ik moet op een andere manier verder, want anders is het niet kapot. Ja. En die voelde mij volledig, want die kwam juist correct na een periode waar ik me zeg maar, redelijk euforisch viel. Dat ik dacht, goh, van de eerste eigenlijk dacht van, hey, alles lukt. Ja, geweldig. En dat was dus eigenlijk maar heel kort. Maar dat is wel vergelijkbaar, hè? Ja. Ja. Maar... Ja, want het elkaar mij. Ja. En ik zeg hem net ook om. Nee. En ik ben er nog steeds mee aan het wrakelen om zeg maar, een soort van nieuwe ballons te vinden. Van waar maak ik nou heen en mag ik me nou wat meer specialiseren? Of moet ik wel al die dingen te maken blijven? Maar wie het dat grote verskaat? Of wat bakken nou dat? Ik merk dat er een soort achterhouden, want dan begin je te analyseren. Volle onrust in ziet. Dat ik volle mezelf wat opjagen weer van dat wordt en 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 dat wordt. En op een gegeven moment komt dat in een soort versnelling. Ja. Nou ja, ik wil net diezelfde vergelijking nemen, maar het zien er maar in één keer het besef van ja, maar dit gaat helemaal niet meer. Nee. En ik weet nog steeds net precies hoe ik daar nou mijn paard in vinden maat. Nee. Ik wil eigenlijk wel al die dingen nog steeds, want die dingen op zichzelf heb ik me nog helemaal net van. Nee. Maar dat is te volle takkelijk en dan is het gewoon dat hier kijk wel een soort overdrive, maar dat is die in de gaten. Nee, maar zoiets is het. Je bent op vierste heeg energieniveau, je doet alles en alles, houdt alles in de loft. En op een gegeven moment denk ik dat het al een keer is. Ja. En het kist het eigenlijk al een keer. Het is het eerst wat de wist ik langere tijd in bevestigen. Dat is het echt. Ja, dat is wie je. Ja. En dan hoort het. Ja, maar hoe komt dat? Want hoe komt het dan naar? Ik weet het nog niet. Misschien leer ik het van joh. Ja, maar ik weet het dus echt net. Ik ben voortgang, hè? Ja. Maar ik als een soort intuïtieve sprong, omdat ik dacht, ik bleef net in dit systeem, in dit hingen. Nee. Dus ik ging voort. Ja. Nou, en die hem voor in september. En ik denk, want ik hier die simmer, van simmer. Eigenlijk ben ik helemaal stil worden, hè, van wat maakt nou. Ja. En dit. Even, want ik heel zo net een politiek journalist weer. Nee. Wanneer win de statenverkiezingen voor je? Wie dat maart? Ja, maar dan heeft de eerste onderhandelingen. Ja. Dus in juni ben ik op. Toen dacht ik nog eens kost je dus deputaire misschien nog wel. Ja, dus in juni heb ik werken. En daarna weer het en toen weer het boom. Ja. En maar dat weer mooi de zomerperiode. Ja. En ik ging mezelf voornemen in september, dan ging ik Dan ging ik weer naar boeten en dan zorg ik wat er te dwaan is. En had ik een andere baan vinden kan. Ja. Nou, en toen kwam dat eigenlijk heel snel. Dus eigenlijk in september wist ik al dat ik dit was bij die Floriade. Ja. En met takkelijk weer ik mogelijkheden om in Friesland eigenlijk weer een bestuurlijke functie te hebben. Maar dan week in hetzelfde. Eigenlijk burgemeester worden. Ja, maar dan week in hetzelfde netwerk teruggegaan. Ja. En in hetzelfde systeem. Ja, ik zit al heel snel door dat maakt het net uit. Welke gemeente weer ervan zitten? Dat dondert niks. Nee? Nee, okay. dat maakt het niks uit. Ik ken het zo snel net betekenen. Nee. Ik ken wel op betekenen, maar dan maar toen dacht ik, maar toen kwam dat heel dichtbij elkaar. Ik denk, wat ga ik nou doen, hè? Ja. En dat ik hier bleef. Dan weet ik ongeveer hoe het mijn leven op mijn zo'n 60ste eruit ziet. Ja, 2 termijnen burgemeester. Ja, dan weet ik hoe het gaat ongeveer. Hè? Van zover is dat. En toen dacht ik maak voort. Ik wil op avontuur en ik wil wat nice
ontdekken. Maar wie dat wel in werk gerelateerd? Ik bedoel, ik zeg eens van, ik loop diezelfde best gewoon een keer om en dan gaan ze lekker de Alpen in of zo. Ja, hier kennen, hè, want daar hou ik heel erg van. Om je berg erin. Nee, want ik denk, want dat weet ik ook van mezelf. Als ik te lang voort ben, dan kom ik net weer om. Dan ging ik net weer aan het werk. Nee, hè? Nee. Dus nou, maar misschien weer dat wel even heel goed. Maar dan ben ik heel veel mensen die het zien me saai van. Dan moet je echt langer afstand nemen en geen alsjeblieft jij hier totaal wat oors van. En, nou ja, of vakantie. En toch heb ik een idee. Ik denk, als ik uit dat ritme ga, dus, misschien wel een beetje de angst om voor te glijden dan. En dan in mezelf te verzinken. Dus misschien is het ik wel warm, maar ik zou teruggaan. Baal je daarvan? Nee. Nee, ik denk dat het goed is en takelijk is er altijd een verlangen om te ontsnappen. Dat heb ik dus ook. Hè? Maar dit wie de komers. Dit wie de komers, ik weet net precies hoe het zit, maar er zit vast wat iets van wachthield of zo. Daar hoeft net voor direct aan werk. Nee. Dat is het echt. Ja, ik hier wel. Met of zonder partner en in wat voor constructie, maar hij is niet hier op vakantie gegaan. Ik hier wel voortgaan. Ja, maar wie dat net beter voor die West? Nee, want ik vind het net leuk zonder Henk. Nee, oké, maar dan En die zit wel vast. Ja. Dus dat hiek net die in. Ja. Maar daar is wel iets op te bedenken. Ja, we kunnen een wethouder van jou ook wel ten val brengen. Dat is net zo moeilijk. Dat die wel leuk heeft. Ja, ook geweldig. Ja, want wij hebben wel een soort fantasie dat we aanstaan als we heel tijd uit de wedstrijd net is maar liedjes, ja. Dat is correct, 3 maal liedjes. Maar dan geven we maar een oud vrachtschip of zo, dan geven we Troy Europa varen en dan... Maar iedereen ze dan op mooi varen stukje en dan weer uitstappen en zo, weet je wel? Als je een pensionaris bent. Ja. Ooit. Ja. En als we wat wiezer binnen en zo. Maar nee. Maar toch, toen ging ik, dus ik ben eigenlijk vrij intuïtief in die Floriade stapt, omdat ik dacht, ik wil je waai. En ik maak wat oors van en dit is een... Je kent me echt wel weer instatten, hè? Maar het is ook wel, vind ik moeilijk wat ik doe. En ik doe het wel. Nou, dan begin je er al aan. Wie de Floriade net een soort van KH zonder die emotie? Maar wat het idee is hetzelfde. Dat is dus ik wel een beetje mijn angst. Van krijg ik het zonder dat ik die binding daar heb, krijg ik het dan voor elkaar. Hier zit ik er heel oors nooit zien en om te werken. Maar aan de andere kant daar doe ik het volle professionele. Misschien wel. Ja, maar dat kan dus het keer geweest van beheers ik dat proces, want ik denk dat een soort processen vergelijkbaar binnen bij elkaar. Beheers ik dat proces misschien beter als ik net al die emotie erbij heb. Nee. Omdat dan rationeler die beslissingen nemen kan. Ja, maar er last van steen. Ja. Je gaat het voor mij echt ergens voor. Ja. En daar ook, maar toch kan ik er vrijer naar zien. Ja, en functioneert het erop beter als directeur mag je net nemen ook in daar of wel? Ja, ik ben directeur van de Floriade BV. Oké. Ja. Maar functioneert het beter als directeur zonder die emotie als mooi? Nee, maar ik zit nooit naast de politiek, hè? Dus ik ken het, daar ben ik vrijer van. Ja. Dus ik ken echt meer op mijn eigen manier dwaan. Dus dat werd een mooie kant. Maar zie ik hier nog een rol, je weet bestuurder en ik moest meestal mooi krijgen. En daar had ik echt een oren rol. Ja, maar het is wel die wedstrijd wie al won in die zin bij Floriade, wat die komt dus nou hebben we gewoon aan succes brengen in 2022. En daar ben ik nog gehobbeld. Maar is het lekker? Maar ik heb een orenbinding mee, dat is het. Maar is het lekker om het even zonder die enorme binding te doen die met KH heeft? Of mist dat? Ik mis dat. Ja? Ja. Ja, dat mis ik wel. Ja. Ik zou me echt voorstellen kunnen dat ik wel even bevrijdend werk. Ja, zo probeer ik er wel nooit te zien. Ja. Maar dat is voor mij nog wel een ingroei tijd. Want dat wordt wel steeds meer van mij. Ja. Maar dat neemt ik even maar
Maar weet je het correct trouwens, hoe die man? Ja, nee. U wist er weer mooi bij mij. Nee, volgens mij had ik dat het niet eens bewust hier. Ja. Nee, echt. Nee. Ik had net bij mezelf wel halen. Nee, maar ja, om te zeggen van hoe gaat dat dan? Want dan zei ze van ik hier al die ballen in de loft en... Ja, maar dan is een stap verder dan ik. Ja. Maar dan zit je in die volgende fase. En ik ben al gewoon nooit maar ik ben nog wel aan het twijfelen, want dat hoor ik natuurlijk altijd, hè? Ja. Altijd goede stappen binnen, maar ik heb hem zet en dan ging ik er maar terug. Ja. En dan probeer ik alles uit te halen en ik weer van te genieten. Ja. Hè? Ja. Dat doe ik dan. Ja. Ja. Dus dat is... dat klinkt wel heel makkelijk, hè, dit. Ja, maar het is net altijd makkelijk, hè. Nee. Dus ik hoor ik altijd de vluchtroutes of zo, hè. Ja. Dus ik moet altijd weer de vrijheid inkennen of zo. Ja. Maar dan weet ik wel, als ik die rondte van mezelf maak, dan ging ik het juist ging ik er maar terug. Ja, dat is heel raar. Ja, ik probeer hem te snappen. Nee, dat is heel raar. Nee, maar bijvoorbeeld, dat vind ik, dat is raar. Maar bijvoorbeeld, ik had de Alpensterrentocht in Jontje Zonjontig, hè? Ja. Dat we zonder echte train, hè? Maar toen was ik best nog wel conditie. Toen was ik nog net slopen, dus deepetje. Dus toen deed ik dat. Maar, is dat de enige keer dat ze Marien had? Dat vind ik al een prestatie, man. Sorry, hè, maar ik bedoel dat helemaal net lullig. Dat wie net een zuurtje toch? Nee, maar 85 had ze net erin. Nee, dus toen. Ja. Je zou niet altijd weer dat mijn tijd, zeg maar. Ja. Maar toen ging ik erin en deed ik hetzelfde eigenlijk. Ik dacht van, nou ja, we zullen het wel, hè. Maak je er een mooie dag van. Ja. Begin voor jaren, nou, maak je er een mooie dag van. Nou, de hoesten natuurlijk net van diezelf, hè. De hoesten helemaal net uit erin. Dan, de dekstelling. Ja, dat, hè. We zullen wel hoeveel we komen en dat. En nou, mooi. En dat is echt mooi. Nou, hè. Nou, zo. Ja. En dan weet ik gewoon dat ik die ontspanning erin breng van wie moet dit nou eigenlijk? Ja. Van wie moet ik dit nou presteren? Hè? Nou, van mezelf net toch? Ja. En dan weet ik dan begin ik gewoon, dan hel ik de finish. Want als wil dat dan... maar dat is een heel raar... maar wat bedoel je? Een soort raar mechanisme. Dus ik maai altijd ophouden. Ik maai altijd de bergen ingaan. Of ik ken altijd... ja, maar er is altijd ruimte om er is altijd een oren. Maar dat is een uitwaai die van jezelf nodig heeft om die druk te kennen. Ja. Maar maak je er wel eens gebruik van die uitwaai? Nee. Hoort wel eens van tevoren op? Ja, ik krijg bij de slachten. Maar toen ben ik vlak voor de finish. Want toen ben ik naar huis afslaan. En toen moest ik nog 20 meter verder. En ik dacht, ik ga net naar de finish. Ik ben zo burg. En hoeveel verder moest het nog? Ja, wat is het, 50 meter? Ja. Het dwarpshuis en de pleetsminuutjes zit vlak voor het dorp. Echt weer. Dat is raar, dat vind ik heel raar. Ja, dat heb ik nog nooit gedaan. Maar ik wie in Boos, de zuster te lezen ongeveer. Ja. En ik wie zo burg. En ik dacht, ik ren in huis. Maar dat is het dan ik. Dus ik kwam zo raad hierin. En dan zit die broer als voorzitter van de slager, die zit 50 meter verderop, zijn zus op de wacht. Ik ben echt door het hek gegaan. Echt weer? Ja. Naar huis, ik heb die gewoon iets gekocht. Ik zat in het hek. God, wat kut aan. En ik ben er gewoon leuk van, zo weer. Echt, ja, ik ben... maar ik snap je echt... Dus dat is de enige keer dat ik het net helemaal aanmaak heb. Want anders ren ik altijd wel naar de finish. Maar als het op het rijden ophoudt, dat kan. Maar dit weer zonder oordrogen op 99,99%. Ja, precies. Maar omdat ik dacht, geef me net om over die finish te komen. Ik ben thuis, ik ben in raadkleer. Ja, dat is natuurlijk een heel rare relativering. Ja. Nou, het is wel echt zo. Ja, ik geloof niet wel als de dien had. Ja, maar ik hoorde net over die finish. Want ik hier gewoon het is inderdaad een hele mooie dag, jongen. En dan, het laatste stuk. Ik denk, nou, dat hoeft voor mij net. Ja, dus denk ik tussen al die mensen en ik ben er nou. Die aanrekening van die recensent bij de finish. Ja, ik hoor net op het podium te staan. Nee, dat zit er. Nee, maar ik hoor dat hoeft net. Dat hoeft dus net. Nee. En dat vind ik vreemd. Ja. Nou, vreemd. Nee, dat probeer ik te snappen, laat ik het zo zeggen. Ja. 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 Ja, nee. Maar dat is de enige keer dat ze een uitwaai broek had. Ja. En een andere keer dan gaat het nog steeds. Maar ja, want dan verbaas ik mezelf erover. Dat ik maar de deputaire-skip dat ik nou hier toch van, goh, ben er nog. Het is eigenlijk hetzelfde mechanisme.
En dan 4 uur het is, ik ga al 4 uur niet en hartstikke mooi. Ja. Misschien wat er al hier gebeurt. Ja. En zo gaat dat. Dus er altijd momenten onderwijs binnen dat je denkt van, goh, wat ik dit doe aan of... en wordt dat ik oors, en ik hengel hier nou net naar leeftijd en dat soort dingen, ja. Maar wordt dat ik oors naarmate je ouder of volwassen worden dat je meer zelfvertrouwen krijgt? Of dat je, want je begint op een gegeven moment structuren te herkennen. Ja. Nou? Ja. Dus ik kan me voorstellen dat 20 jaar echt die uitwaai nodig is, dat toch als broeken zoest en nou bouwst hem in. Ja. Omdat wist dat het alleen maar van die mentale toestand nodig had. Ontspanning. Ja. En ook een relativering van wie maakt dit nou al eerst aan nodig. En is de volgende stap dan dat je was onder die uitwegen kennen? Dat je echt weet van dit wordt hem? Of komt een mens nooit Xavier? Dat hij echt weet van... Ja, dit is gewoon mijn aard. Of dit is wat ik mezelf misschien wel onleerd heb. Maar ik zou het wel eens een keer vinden van wat gebeurt er als ik totale vrijheid heb. Hè? Heb ik ze eens een keer aan. Wanneer had totale vrijheid? Nou, je bedoelt als ik net meer werk, dan denk ik nog wel wat dingen. Maar wat komt er dan? Uit mezelf, hè? Want ik doe nou nog steeds, ik ben het al hier opdrachten en en daar ben ik mee aan de gang. Ja. Doe ik eens schreeuwen. Ja. Doe ik eens mooie dingen maken. Ik heb geen werk nodig om dingen produceren te kennen of creëren te kennen. Nee, klopt. Ja. En wat je zou dan wel? Dat weet ik net, geen idee. Nee. Dus dan moet het een skoft echt wat stiller worden. En dan zien wat er dan gebeurt. Nou, misschien is het wel van die mooie 3D-koppen maken voor op die behang. Nee, dat ken ik net. Nee? Nee. Maar ben je dan bang dat dan... Of bang, nee, dat bang is zeker misplaatst in deze. Sorry. Maar maakt het dat onrustig? Dat je denkt van, als ik die externe opdracht steeds maar niet meer ha, komt er dan wel genoeg, zit maar vanuit mezelf? Ja, daar komt vast wat, dat weet ik wel zeker. Maar ik weet net wat. Nee. En dat vindt het vervelend als dat dan net wist wat? Ja, maar misschien ik wel. Maar dat heb ik wel een beetje bij zijn hart, jongen. Hè. Doet hij ophouden met werkje en een letter. Is hart heel depressief worden. Hè. Die had een psychotische depressie, jongen. Na zijn pensionering? Ja. Okay. Op latere leeftijd. En is een paar keer ik opgenomen geweest. En die had echt heel veel voortwest. Maar die is weer helemaal waarom kan. Maar dat hij daar ik maar te maken zien dat hij eigenlijk veel te lang teruggang is en heel. Ik zou bijvoorbeeld nooit op een bank zitten jongen of zo. Hè. Die is zo vol energie en altijd dingen eraan. En misschien wel veel te lang dat het systeem het eigenlijk net meer omkomt. En dat is niet een keer toen omslaan. Dus van een man die is alleen nog maar positief kist, hè, en die het altijd het mooie meisje shot. Nou, een hele zware depressie. Hè? Ja. En alle ellende van de vrouw op de schouders hier en hoe de vlier kroop. En dat dus zo'n omslag. En, nou ja, en dat heb ik wel zien. Dus ik denk... Wat bist je blij als dat jongen had omdat dat nou misschien jij dat detecteert bij jezelf? Of nou, ik heb er wel met mijn broers hoor. Van, we houden elkaar wel in de gaten, hè, hoe we het doen. Maar dat vond ik wel, die psychiater die zei, het heeft met game me te maken in die hersens. Door kist van het ene moment op het oren, kinderen iets in die stoffen, kinderen verhoren en dan gebeurt dit. Dus het hoeft niks mentaals te wezen. Nee. Maar je zou later, had hij wat zien zijn van dat voor hem, dat er een soort klap. Hij is nou aan het dementeren en nu begint hij die dingen te benemen. Maar zodat het een klap weer. Dat er eigenlijk te volle van hemzelf regen hier. Dus nou begint dat een beetje in elkaar te vallen. Dus het is... Maar dat hek natuurlijk, dat zorg ik. Ja. En ik ken mezelf ook wel een beetje. En
dus met ik ben net, ik denk ja, hoe gaat dat aan, hè? Ja. Ja, en wat denk je dan? Nou, dat ik toch ik kan stiller wezen. In mij is het denk ik stiller als het bij zoiets ooit best had. Maar Ja? kist dat net, ja, denk ik. Of hoop dat? Nee, ik denk dat het zo is. Ja? Ja. Dus dat het wel dat ik altijd als het helemaal stil is, hè, om me heen. Mm-hmm. En dat al lang net niet meer weten wat 2018 is. Dat toch er al helemaal net aan. Ja. Nee, dat het goed is, hè. En, dat ik genoeg innerlijk dat er genoeg is vanuit mezelf. Ik heb die boetevrouw net zo nodig. En dat liep het nou was. En dat liep het zo tegenstrijdig. Want ik leef heel erg, maar zoals mooi applaus en mooi erkenning. En daar gaat het steeds over als die in de politiek zit. Mm-hmm. En nou ja, maar ik ken er ik zonder. Ja? Ja. Ja. Ja, ik word graag jou hoor. Nee, ik zit waar ik zit. Ja. Is dit hopen dat letterlijk maar die stilte leven is, of is dat bleedwijzen dat nou die stilte al haast? Dat het er al is. Ja. Maar dan hoef ik niet bang te werden van letteren, want dan komt dat wel goed. Maar dat het toch een kwestie van chemie is. En het zit wel bij ons in de familie, want mijn paken die hier dat ik. Depressies. Ja, maar dat wisten we toen net. Mm-hmm. Maar die sloeg regelmatig weer die net, weer die gewoon net de broek moest aan te dan. Dus nou achteraf, juist dat. Ja. En dat zit bij zusters van die saai. Het zit heel, het zit aan de Friese kant. Ja. En dus daar is wel iets. Van het ene uiterste in te horen, hè? Die wetenschap dat het in die maakt het dat die. Dat zit zo'n springbeest. Zit ze in die wien? Nee, hij ziet haast. Ja. Maar maakt het die dat meer dan gemiddeld angstig van oh jee, dat kan me echt te wassen zijn? Of juist meer dan gemiddeld scherp van... Gewoon daarna zien en het wel in eigen zien, hè? Wat ik en kinderen ik heel erg omheen gaan. Ja. Maar dan daar heb ik Henk al voor, hè? Henk, die houdt dat wel op groen. Ja. Dat is ook wel belangrijk, omdat, ja. Nee, dat is wel in eigen zin, dat is het. Ja. En dat lukt je wel? Nou, net altijd, hè. Nee, want bijvoorbeeld wat mensen al hier die schreeuwen, hè. Dat is natuurlijk ook net altijd leuk, hè. Nee. Maar dat lees ik net, dus dat is zo slim is ik, hè. Want ik vond dat zo mooi bij Nienke Riks, die zei van die leest kranten pas een week later. Want dan doet het net meer zeer. Nee. Nee. Maar eigenlijk heb ik hetzelfde. Ja? Ja, ik hoef dingen van mezelf, shock net waarom. Dus als er weer een wordt een lullige columnist, een lullig verhaal hoe die schreeuwt. Lees ik net. Nee? En dat iemand dat lettertje in die site van wist wel dat iemand die dat en dat hoe hij schreeuwen had. Oh ja. Ja? Ja. Maar ik zou woest worden. Ja, hè? Ja, maar dingen hoe hij leest en dat ik denk van nou, als ze ook zo mij schreeuwen. Ja. Ja, maar ik weet wel dat het schreeuwen wordt. Maar dan ging ik het net lezen en dan binnen oren die lezen het wel voor me en dat is nodig vinden dat ik het echt witte maat. Zien ze het wel? Maar omdat het rekt me heel erg en dan ging ik ik wil daar net daar gaat mijn energie net in haar. Dus ik wil die kant net uit. Ik wil me er net in loeken litten en dat is wel die donkere kant. Ik maak hier. Het leidt me af van wat ik wil. Ja. Dat is niet mijn... het rekt me. Dat ik wel een maar die rekt kun je maar getrokken water op ja, dat doe ik niet, maar dat doe ik dan een oren wel weg. Ja.
Nee, dat doe ik net. Nee. Maar is dat? Was toch alles Nee, weten wat zo van die fine en wat ze moeten maar schreeuwen? mensen schreeuwen natuurlijk nooit door mij of zo, want ik zit helemaal net in de publieke functie. Dus ik had dat volle makkelijker dan hij. Dus als iemand nou wat van mij vindt, wat vervelend is, dan kan ik heel makkelijk een afwaging maken van nou ja, heb ik daar last van of net en moet ik ingrijpen. Maar ik hoef net zo'n onzichtbare publicitaire macht te vechten natuurlijk. Nee. Dus als iemand iets leuks van me vindt, kan ik de interne afweging maken van vind ik dat vervelend dat hij dat vindt. Ja. Maar dat is iets anders als wanneer het publiceert. Ja. En, want dan, dan krijg je beeldvorming en dat soort dingen alle jaar. En ik zou me voorstellen kunnen dat ik daar net om mee kan gaan, zo. Nee. Dat ik hem vreselijk het waarom pakken zo. Ja. Dan ben ik misschien wel wat. Ja. Ik zou dat net makkelijk bij mijn deel lezen kunnen. Nee. Omdat het is onrecht. Het is ook onrecht. Tenminste, ik ben natuurlijk net van wat inhoudelijk net van. Ja, maar het viel te als onrecht. En daar wist ik hartstikke leuk van. Ja. Ja. Nou, en daar heb ik gewoon geen zin in. Nee, daar had je niet in zin in. En dat ik van nou, laat mij me nou concentreren op waar ik mooi aan de gang ben. En vooral daar net de bot in hingen. Want ook eerst ik een olifantenhoed krijgen. Hè? Ja. En dat heb ik dus net gekregen, want het komt al je binnen. Ja. Het komt al je binnen. Dus ik ga net, ik heb net zo'n laag om je heen maken. Want dat kist ik. En dan zei ze van nou, daar ga ik professioneel mee om. En dat gaat er al je bij. En nou, kleer. Dan was we net bestuurder worden. Of dan was we net, hè. Ja. Nou, dat weet ik al je. Maar dan kist ik. Maar het is wel, ik ben wel een mens, hè. Dus het rekt me wel. Ja, maar ik wil takkelijk, maar mijn vak is om er mooi om te gaan. En de dingen voor elkaar te krijgen. En dus hoor ik het bij me waai. Daar ging ik net in heen. Ja. Krijg je wat? Nou ja, ik heb mijn koud worden. Ik krijg het ook al. Ja? Ja. Geef me naar binnen? Weet je wat? Geef het wel? Of was je blauwe? Ik kan haast nog wel weer een keer. Ik heb geen idee van tegen. Misschien ook dat ik wel aan het weten. Want dan ging ik zo. Dan ging je tellen, weet je wel? Van hoeveel je bent. Nee, hou op man. Dat is eigenlijk helemaal leuk. Prima. Maar dan moet het wetter zo met Jan. Dan zit Light nog ik schoen hier. Het is nu ongeveer op het heegst. Ja, denk ik. Ja, en dat laat wat schoen bij, omdat die wien daar waar komt, denk ik. Ja. Maar zijn we even naar binnen? Ja, we gaan even naar binnen. Ja. Het komt van het vocht. Het is vochtig. Ja. Waar. Ja. En het is jammer dat het waait, vind ik eigenlijk. Ja, want net alleen nog vanwege Kjeld of zo, maar ooit ging je zo'n prachtig mooie stille nacht gewoon. Ja. Just de jongens die er heel weinig wien. Ja. En toen hebben we hier echt een paar keer boetensteen te geren. Ja. Jack en ik. Ja, mooi. En dat weer echt fantastisch. Dan zie je hier en dan is het gewoon helemaal deer stil. En dat hebben we nou net met die wien. Dat is pittig. Ja. Gewoon even zo lukken. Ja. Zo, ja, hier is lekker. Ja. Die Moana ik even mooi nou. Oh, ja. Want ik lees die mooie column vandaag. Oh, ja. En daar ben ik echt van onder de indruk. Ja, hè? Ja. Ja, maar die weet ik heel... Die moest ik schreeuwen. Hast du den gelezen van mij dan? Oh ja. Was dat in haar? Ja. Of was het eerst wat anders? Ik wil nog wel gelezen. Oké. Maar... ja, die moest schreeuwen? Ja, dat gevoel hier heel erg. Want ik dacht van... Zit ik dat nou de baan? Of... ja. En... nou, maar ik denk ja, dat... het is wel wat het nou bij mij om gaat. En, om je hart. Ja. En dat, dus ik word dat ik... ja, ik word dat ik schreeuw. Ja. Ja. Ik vond hem net alleen nog mooi
omdat de roos kruist, maar ik hoest de roos kruist. Ja. Die eerste zin is hard, of de eerste zin van die alinea is hard laat als een been opkrullen op bed. Dat vond ik al mooi, omdat het dan echt in één zin zonder de hudde feiten te benemen, zeg maar. Is hard laat opkrullen. Ja, ik kreeg daar voort zo'n beeld bij. Dan denk ik van, goh, wat is dat mooi, want dat jouwt al zoveel, dat jouwt de ziekte om, dat jouwt de leefde om, dat jouwt wordt daarna schreeuwt om sinds Slipkamer zocht ik door het veld. Hij ging van het bed de tuin in stappen. Ik dreef mijn leven waarom zei er en het niet gaat mij inhalen. Is hard leven het achterste voor. Ja, dat is. Ja. En dat zegt al, dat ben al hele mooie teksten. Maar dat zegt al del in die eerste zin van. Ja. En dat dacht ik van potverdorie. Ja. Als er heel lang over dacht, dan was er gewoon zulke talenten. Ja, nou, ik heb hem wel vrij snel schreeuwen. Ja? Ja, en ik wie in Italië. Ja. Dat klopt, dat weet ik zo. Ja. En ik zie het er op een bankje. Henk had er nog een foto van maken. Zit ik met mijn iPad te schreeuwen. En ik hier die zin van die hart, dat hij zei van ik dreef mijn lippen waarom. Die ik een week en alleen of ik een keer opschreeuwen omdat hij dat zei. En ik vond het zo mooi. Hij lag op een bank en hij zei dat. En, de tijd had me inhalen. Dat had ik heel vaak zijn. Ja, die dus bewaar ik dan. In een holle. Ja. Ja. En ik wie. En ik ziekenstom, beeld zonder het zo hut. Op een leefdevolle manier te zitten. Ja. Ja. Waarom moest dat graag zeggen dan? Omdat het voor mij belangrijk is en ik als een soort eer betonen aan zijn huid. Ja. Hij had het huid dat ik lees, die vond ik mooi. Ja. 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 En maar ik heb het eerst gewoon mijn broers lezen litten van kind dat ik dat dwaan ken of zo. Wat zijn die? Ja. En, Minnen? Die zijn alleen een ja? Ja, ik heb het verhoren of zo. Dit was zo. Ja. En dat vond ik wel. Als ik ze niet wat knappelarij erbij of net? Ja. Chips of nutjes of nee, ik heb maar wat is wel maar Italië? Ja, zeker. Ja, dat zei Gerard al, hè? Ja. Als ik ze niet een chorizo wasje en dat soort dingen. Pittig, ja. Of zou je van doe maar gewoon wat pinda's? Wat hebben we al hier? Nou, zie die snel liggen. Oh, die tomaatjes ben ik lekker. Oh, is lekker lekker. Lekker lekker. Ja, dan komt het nog goed vandaag. Zo. Lekker lekker. Wat neemt het ook in? Nee, dit is prima. Dit is meer dan genoeg. Ja? Oké. Okay. Kun je nog mozzarella snijden, mooie tomaatjes? Ja, zeker. Hebben we iets waar we dat opzetten kunnen? Een plankje of zo? Ja, gewoon, dat wil ik even. Dan hoor ik gewoon een bordje. Dat gaan we zeker. Oh, wacht, hier gaan we een snijplankje. Zie je, maar even dat vocht moet er even uitwaaien. Ja, maar dan kan je net een goord zien. Nee, ik hoor het hierin, maar hij is toch een varken of zo? Of dat die dingen erin. Is mijn varken? Dat die baltjes er even uit. Met het Lisse baltjes? Ja. Oh, oké. Dus die kunnen we wel gewoon... iPad veilig stellen, ja? Ja. Maar die broers vonden het goed als je daar ook rust? Ja. Vond ze het mooi of vond ze het goed? Deze vond ik een kunstwerkje. Ja, hè? Ja. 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 Maar, ja. En waarom vond je dat er hoe schreeuwen moest? Want dat we eigenlijk meer vragen wat ik naar me heen ben. Ja, ik dacht eerst, ik vond sowieso al een opgave om columns voor de mannen te schrijven. Ik voor mij zit het door haar, hè? Ja. En ik word wel
Florida. Ja, kent hoor, maar de kist had... Dit is helemaal heel TV was trouwens. Ja, maar dat wil ik. Ik denk, want die gaat het voor mij nou om. En oer. Omdat het in leven op dit moment, in die leven op dit moment het belangrijkste is. Ja, hartstikke belangrijk. Ja. Is het, want ik weet dat echt net, want ik weet dat hij Alzheimer had. Nou ja, of dementeren is dat wel wat oors, ja. Oh, sorry. Ja. Maar had hij het al lang en is het... Ik denk dat dat al langer aan de gang is, maar hij had hele trage processen. Ja. En hij had dus met hem altijd verzwaren. Dus hij had altijd met hem aan de gang geweest. Een slim hartpatiënt. Ja. Dus hij had een heel soort van hemzelf vregen. En na het versterken van hem is het in één keer het achteruit gaan. Dat is 2 jaar ongeveer. Ja. En nu is het weer even... nou reed het weer even zacht. Ja. En er zit een heel soort verschil in de dagen. Ja. Ja. Wat is het perspectief? Ja, dat weet is net goed hij weet het maar... niet precies. Nee, we zijn wel 88 worden, de dubbele 8 hebben we het altijd door. Ja. En nou, ik even voor. En die komen ze besteed? Zeg maar medisch gesproken? Ja. Zullen we dit derde al zetten? Ja, we zetten het erin. Dan gooi je deze er nog even bij, hè? Zullen we dit er nou bij dan? Nee. Dit is even genoeg, toch? Ja, dan doen we die straks. Doen we die straks. Ja. Ja, maar ik vind wel... ja... Het was eigenlijk net zo op perspectief of zo. Hè? Praten, nee. Maar het gewoon van dag naar dag. En, ja. Wat is het verschil tussen dementie en Alzheimer? Dat weet ik echt net. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik mij net heel erg in verdiepen heb. Okay. Maar er zijn heel soort vormen van dementie. En bij zijn hart, die had die zo'n hart opereert een paar maanden nadat hij mem verstoren weer. Ja. Dus die weer vol langer hartpatiënt, maar heeft dat nooit weten. Nee. En toen had hij zwaar operatie gehad, omlering en een nieuwe klep. Ja. En daarna is hij een soort delierkaam. Dat wat wel vaker gebeurt bij oudere mensen. Ja, door narcose. Ja, dan komt hij vasculaire dementie, noemen ze dat dan. En dat is nou aan de gang. Wordt dat veroorzaakt door narcose dan? Ja, dat kan het wel versnellen. Oké. Ja. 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 Dus, ja, maar het is nog steeds, ik vind het nog steeds best wel lastig om het erover te hebben, want omdat op een bepaalde manier ontkent het ik nog weer, omdat zo nou dan is het ik gewoon, nou is het nog wel even weer eens hard, hè? En ben dat momenten nog, of ben dat soms ook hele dagen of zelfs weken? Ja, hij ken ik wel, maar hij is in conditie verschrikkelijk achteruit gegaan, dus hij leidt eigenlijk alleen dan nog op de bank. Ja. Dus in zijn holle reis gaat er nog naar Italië. Ja. Hè? Ja. Ja. En vliegend simmer, ieder ik naar Italië gaan. Ja. Maar het hier moest met zo'n kampeerbusje, zo'n oud Mercedes-busje. Hè? Ja. En nou, we zijn een baan altijd op paard. Zij is nog met het busje naar Italië gaan. Maar het was al heel moeilijk om het paard te vinden. Dus we hebben een beetje terug Duitsland in de coach, maar de telefoon. Hè, dat ja. Hij verreert hem heel tijd en dan weer. Maar bij het volgende kruispunt was het ook zo. Maar dan weer er een paar met op een duim 24 kilometer opsketten. Of ik zei, wat is hij dan? Ja, ze zeggen hier dat ik naar Nuremberg mag, maar ik mag net naar Nuremberg. Ik mag naar Füssen. Ja, nou en dan moest er, weet wel, ze hadden de dieken al je verhoren. En de Duitse politie snapt echt niet meer hoe het zit. Echt zo. Oh, sorry. Maar het is bijna een politicus die kiest een soort van iedereen is fout. Ja, maar het is echt wel wat mooi. Wat er dan die en dan gaan er, maar dat zijn heel iets oud Mercedes-busje, hè? Dan gaan er bij die rastzetters tussen de truckers, tussen de vrachtwagens, en daar hoe nachten die dan. En dan is juist zo'n oud man, die in zijn hemdje, witte hemdje, en moest heel betiet. Want hij zei, dan die ik moest betiet, hier ik Ode aan de Freude van Beethoven. Hè? En dat skaalde daar dan ook echt zo mooi. En zulke verhaal. Nou, en dan gaan we weer onderwijs. Ja, en een heel lichte stukje, maar hij is er wel kaam. Ik heb hier ik van komen of van dit getik. Weet ik niet.
volgens mij moet het ding op slot in de worden meer, maar ik weet niet hoe. Of is het iets zo wat betekent? Nee, het is wel niet door. Nee, dat is het. Ja. Ik heb net voor mijn hand, denk ik. Nee, ik heb niks aan de hand. Oké. Maar goed, dan laken ze er nog om. Maar, maar hij is wel in Italië. Kwam dus bij uw Italiaanse familie. En wat daar gaan we dan binnen. Ja. En nee, dat heeft niet zin, hè? Nee. Toch, en die altijd proberen met die, maar ja. Ik ben bang dat het hem ook niet wordt. Maar... Nou, wie weet. Nou. Heb jij die nou voor iets, hè? Toch, misschien is dat dat het verschil. Dat is het verschil. Gewoon al op van het wordt niks. En dat is toch zo. Do-it-yourself democratie. Ja. Maar, dus hij is naar je Italiaanse vriend, vlakbij Verona gewoon. Ja. En die hebben... Dat is sterk, hè? Maar nooit met die nog wel. Nee, ik denk. En die hebben opvang. En die hier ligt een dementerende man, maar die leeft nog niet meer. Dus die kon er heel goed mee omgaan. En die wist het al al. Maar toen, na een week, ik hoorde eigenlijk net meer. En toen hebben mijn broer en ik binnen erheen gegaan, hebben hem ophellen. Toen was de trein weer om en de busjes later via de ANWB weer omkwam. Ja. En dat was weer wel bijzonder. Maar dat kon dus eigenlijk net. En toen, Viel dat voor hem net als een enorme nederlaag of zei je dat? Of viel dat net? Hij was heel blij over de wien. Want hij hier een heel verhaal betocht. Dat hij maar de ANWB-regel hier, dat hij hem brengen zoon vanuit Italië. Want hij hier een heel bijzonder abonnement op de ANWB. Een speciaal lid weer. Goldkaart of zo, weet ik wel. Maar een heel verhaal erbij. Ja. En de heer een afspraak maar dat hij hem dan op Sneutermorgen bij jou zien en zo die hem echt ophellen en zo die verombracht werden. Ja. Dus ik zei tegen mijn broer, wij moeten Sneutermorgen bij jou zien omdat wij in Verona wezen. En we die. En dus wij waren daar om jou te zien en hij was sabeliet. Ja? Dat we er weer. Ja. We willen heel graag mooi. En wij zijn gehad met de ANWB regelen en die zijn, je kan hem ophellen. Ja. Dus, en toen weer het kleer. Ja. Maar toen is er in september nog een keer naar Berlijn gegaan. Dat hier ik maar eens mee in de holen gaan. Dan hebben we het Holocaustmonument zien. Dus weer op stap. En toen ben ik er weer achterom gegaan. Jij? Ja. Hij kon eigenlijk, hij kon Berlijn niet in. Nee. Maar toen hij was die in, toen heb ik hem wel bellen op Mendition. Ik zei van, ik heb zo zin om naar Berlijn te gaan. Ik kreeg een speciale overwinning van de ANWB. Ja, wat zou hij te verpinnen? Als ik vanmiddag die kant uitriet en dan kunnen wij jong misschien nog wel, kunnen we wat eten te geven. Nou, hij zei, fuck, dat is een feest. Echt zo. Dus ik ben hier. Nou, en toen hebben we een route door Berlijn maken. Wat hebben we gedaan? De Brandenburger Tor in het jachtje en Holocaust monumenten. Nou, dat weet ik wel. Ontroerend hoe hij daar terugheen roem. Maar dat weet voor hem, toen werd ik kleer. Toen voelde ik wel weer om. Nou, en nu is het... Nou gaat er in zijn holle, wel raars weer. Nou, hij zei dan nou van, ik ken niet meer met bus gereden, maar ik ken wel met de trein naar Italië. Dus hij, hij komt nog in zijn holle wel overal. Ja. Maar hij kan niet meer echt hier voortkomen dat het Berlijn nog in zijn holle. Maar dat is dus ingewikkeld. Ja, maar het wil nooit ik erover praat en ik denk van als hij nou zit te zien, vind ik dat ook al ingewikkeld. Ja. Omdat wij bewegen nog steeds maar heel mooi en proberen zo vol mogelijk voor elkaar te krijgen. Hè? Ja. Dus als er nog wat dingen kennen, dan zorgen we dat dat mogelijk is of zo. Ja.
Ja. Dus dan, ja. Snap ik. Ja. Is hij hem goed bewust op want je had natuurlijk al je verschillende momenten, maar ben je dan... Ja, hij is wel, hij luistert de hele dag naar Omroep Friesland. Ja? Dat is echt verschrikkelijk. Maar een naakzaak... Dat is verschrikkelijk. Dat is echt verschrikkelijk. Ja. Ja. Mm-hmm. Maar maar hij jet dus ik alle jaar heel tijd mijn broers en hij jet dus alle jaar op Omroep Friesland. Ja. En dat is ik een... Maar ik wel echte berichten. Want hij houdt dus ik bij de les, hè? Mm-hmm. Dat dan ik weer. Hij dat wil je? Nee. Maar, nou. Maar hij had, en heel tijd van die... dat dingen vallen te plak, zei er ik heel tijd, hè? Ze beginnen nou te zien, zei er heel tijd, dat alles te plak valt. Want alles had mij alles te krijgen. En ze beginnen nou te zien hoe het al te plak valt. Ja. Als Italiaanse dakpan, zei hij dan. Dus die Italiaanse dakpan, die is zo en dat zo. Ja. En, dus in zijn... Dus ergens gaat die holle verbindingen maken. En het is ook wel mooi dat is op dicht op zit. Of dat zo weer beleeft. Ja. En dat ik weet juist hoe dat leven... waarom gaat naar het begin, maar daar ben ik al een verhaal van het begin. Maar dat lijkt het mij zo vreselijk ingewikkeld. Omdat dat soort dingen, je gaat naar een soort van eind inderdaad, maar je gaat ook helemaal bij waarom. Ja. Het is een Achie van der Meer, ik weet dat als het jongenhuis, die schreeuwde daar een heel mooie, in een peerzin die dat heel mooi beschreeuwen. Je komt in een eigen wereld, maar die wereld is geen wereld, want het is chaos. En hij brengt je naar een, zou het leven je naar een eindpunt brengt dit je net naar een eindpunt, brengt net naar een beginpunt. Het is een hele rare, ingewikkelde... Ja. Het is het... Ik heb het net beter beneden als wat ik nou doe, maar als je het over verhalen hebt, maar een begin en een eind, dat klopt je net. Nee. Dat is een van de weinige dingen volgens mij. Nou ja, wat je net een verhaal van maakt keer of zo. Nee. En dat liep me. Ik zeg gewoon hem dat in die holle dat is een geweldige opgave, want hij is deerwürdig. Ja, hè? Ja. En die holle ga ik net uit en er gebeuren hele andere dingen. Ja. Maar hij bloot nog, zolang het ken in die mentorrol naar je zit, dat is zoiets van tinkeren, dat is dit wel eerst of wist ik wel dit. Dat is een rol die je me altijd van hem accepteerd had, vroeger ik al. Of net even denken, maar hij altijd positief, hè? Mm-hmm. Dus hij, als Henk dan weer omkomt van de riet, dan zei hij, Henk, jongen! Ja? Ja! God, en wat die is weer mooi op Omroep Friesland. Maar dat heeft hij helemaal net op Omroep Friesland meer. Maar altijd zo. Echt, maar dat er nog steeds. Ja. En dat vind ik ook wel mooi. Maar ze nog aan de orenkant van heel dwars en was het helemaal niet van hem bekend. Maar omdat het dan net voor elkaar krijgt en heel dwingend. Oren-eigenschappen krijgen. Ja, heel karaktereigenschappen. Ja. Maar ze nog dan er zelf weer even doorheen en dat vind ik dan prachtig. Dan is het er weer even. Hè? Ja. Het lijkt me heel moeilijk om maar zo'n veroriënt karakter. Dat je dingen, want herkent dan dingen ik net. Nee, die was ik net zo hard. Die kist dus ik net relateren. Nee. Ja, maar dat die was ik wel eens op die en die situatie. Dus had geen referentie meer of zo. Nee. En dan wist ik eigenlijk net altijd in zekere zin hem is. Ja. Dat? Nee, en dan de kunst is om dan toch maar te bewegen. En dat ken ik net altijd, want ik kom soms hartstikke wurg thuis. En dan is er iets wat heel dwingend is en wat mat. En waarvan ik denk, dit is zo'n onzin. En dan mag ik heel geduldig zijn. Ik ben net. Dus dan ren ik voort. Ja. Heb ik nog leerd. Ja.
En kom ik later even om. En dan keek ik het gewoon even, dan keek ik het nog net ha. Maar dan kan hij ook verschrikkelijk leuk worden. En dan, ja. En dat is wel eens ingewikkeld. Ja. En dan best niet als Tienerlien of zo, hij hem dat spel kocht en ben je bij mijn koolweining hier? Ja. Omdat zij eigenlijk gewoon een seniorenflat daar wie en die zei wie nog zo actief dat ik dacht van nou dit mag net zo. En ik hier het voorbeeld van onze Italiaanse familie, werd dat al heel hoors gaat en ik denk waarom doen wij dat net? Best dan nou om deze reden blied als de dingen hast of denkt van nou maak ik het mezelf wel heel smeren? Nee, want we hadden toen zelfs ook gewoon, want die zei van Vanke, is dit nou wel dwaan? Ja. Want stel nou dat ik over een week dementering, dat zei hij toen, hè, tegen Erlien. Ja. En dat is er mij, maar dan moest wel weten dat die leven gaat altijd voor. Dan ben wij de eerste die weer aan de kant gaan en zo. Dus dat weer heel vrij. Maar toen zei ik van maar stel dat het over een week gebeurt, dan hebben we het dan mooi week gewoon. Want zo zijn we begonnen. En het binnen 8 jaar worden moois met dat het gewoon heel goed was. Ja. Dus ik ben er heel blij mee. Dat ik nooit beter doen kan. Nee, dat is echt zo. En want ik denk, hoe zou dat ooit wezen dan? Ze is in een verpleeghuis en wij kunnen het nog zo mooi mogelijk redden. Ja, ik begreep dat het voor hun fantastisch is, maar voor jezelf is het misschien net de makkelijkste keus. Net altijd, maar het uiteindelijk wel, want ik zou het heel lastig vinden als hij nou net meer bij ons wennet. Ja, hè? Ja. We proberen dat wel zo lang mogelijk te organiseren dat het kan. Ja. Ja. Maar hij, dat zie je wel gewoon. Ja. Maar er was wel al dagen geconfronteerd met wijzigende verhoudingen. Ja, zeker. Nou was al een keer zien mentor, of misschien best het al. Zeker, het is omdraaid. Want maar voordat ik voortging, ik heb het tijd voort. Dan ging ik eerst bij hem delen en dan breng ik hem brei. Ja. En het is heel verschillend hoe hij dan lekker is. Ja. En dan ging ik voort en dan komt de buurtzorg. Henk zorgt altijd voor eten. Dus die jongens maakt die eten klaar. En hij eet mooi huis mooi. Ja. Dus het is wel best wel alle dagen mooi aan de gang. Ja. Maar het is wel het had ik iets moois. Het leven. En dat je iets verantwoordelijk in of zo. Je ouders zijn natuurlijk altijd vadij. Wat ze huis allemaal doen. En mijn broers die helpen ik heel boot. Anne Jochem bent heel dichtbij, Poppen weer. Ja. En die springt bij. En mijn oudste broer bent in Rotterdam. Maar die is heel vaak weekend. En dan kunnen wij bij hier nou. Ja. Maar, en dan is Henk's zus, die is bij ons. Ja. Dus altijd iedereen helpt mij. En dat vind ik dan ik weer. Dat is wel heel mooi. Ja. En dat is zelf wel een leefde, hè? Ja. Nou, uiteindelijk is dat voor mij toch het belangrijkste. Dat dondert de rest ook. Nee, dat maakt het dan niet. Dat doet het best. Maar dat het maar de mensen om die heen wezen van haast. Dus, maar uiteindelijk, als zo'n ziektebeeld hem trouwens het krijgt, ik daar weer aan net die erkenning. Nee. En dat hindert dan ik weer niks. Nee, want dan weet ik wel hoe het best gaat. Ja. Dus ik heb wel zoveel herinneringen. Ik ben al die herinneringen aan het maken. Dus nu is het weer dat ik een paar dagen alleen heb ik nog jongens
Oh ja, juist jong zelfs nog. Wie het zo'n zachte jong. Ja. Even boeten zitten. Ja, ja. Dan kwam een kwastzuster voor mij en hij was nou nou, ik denk, nou wat mooi, dat we hier alleen nog... Dan is het weer. Dus er bestaan hier herinneringen aan het maaitje. En ja... En dat de oren kist, dat kinderen al hierbij. Ja. Dat jouwt dan niet. Nee. Hoe ingewikkeld soms, hè? Want ik ken... Ja. Want ik ben... Ja, wat ik zei, het is soms zelf zo on-ein. Ja. En je kind gewoon net even voortrennen, hè? Nee. En dan komt ik net een nee. punt. Nee. Hetzelfde verhaal, waar feitelijk weet je, dat einde, dat is er net. En als er uiteindelijk een soort van absoluut einde is, dan is er net een... Nee. Wat dan? Ja. Dat is mooi in huis, mooie herinneringen. Ja. En dat is ook wel een wonderlijke situatie misschien. Ja. Je maakt het jezelf niet altijd makkelijk in je leven. Nee, maar wel riek. Ja, hè? Ja, voor mij is dat rijkdom. Ja. Echt weer. En ik vol slijn eigenlijk Libië, maar alles wat erbij zit. Ja. Ja. Dat is het misschien wel. Ja. Dat is wel een stukje... Maar ik kom er altijd bij op een of andere manier horen mensen. En ik bedoel dat heel positief, ja. De mensen... Ja. Het gaat bij jou net om die zelf alleen nog of zo. Nee. En denk ik nooit van ja, maar mag je het nou alsjeblieft eens één keer alleen over mij gaan? Het gaat altijd wel om mij. Ja? Tuurlijk gaat het altijd om mij. Ja, hè? Ja, zeker. Ja. Want ik heb hier al daarin en... ja, maar het gaat altijd om die als skekel tussen de oren. Ja. En dat kan eigenlijk door de kracht wijzen natuurlijk. Ja, maar ik vind het ook mooi. Ja. Maar is er nooit verleden om, en ik bedoel dat net zozeer fysiek of zeg maar, om alleen nog te wijzen? Ja, ja, dat heb ik altijd. Maar ik heb een heel soort verlet van alleen nog wijzen dat het stil is en dat ik mijn gedachten ging leren kennen. En ja, ik heb een heel soort verlet van. Ja. Ik zit nu in een tijd dat het er even net zo bot van komt, maar dat verhoort het eigenlijk wel weg. Ja? Ja. Ja. Maar je stoot zo alleen nog op paard? Ja. Waar ben je dan? In het veld ergens, of bij de Zediek, of in de Holland. Ja, ik moet alleen naar wijzen. Ja. Maar ik bedoel ik net alleen naar fysiek alleen naar wijzen, maar ik maak boekschrijven, dat is ultiem eigenlijk van jezelf bezig werden en wel wat lezen of wat publiek of zo. Ja. Maar dat is een beetje wat ik bedoel. Ik hoe net, en ik had er ook wel eens mijn vrienden mee hoor, die vinden mij er behoorlijk egoïstisch in. Ja. En mijn vrouw ook wel eens. En ik snap dat ik wel van. En bij heel soort dingen. Mooi het dan ik wel gewoon al eens een keer alleen op mij gaan. En net omdat ik. Hoe moet ik dat zeggen? Misschien ben ik gewoon individualistischer of zo. Ik hoef net altijd een verbinding te wijzigen tussen mensen. Ik vind het wel lekker om gewoon. Nou, dit is voor mij en hier wil ik mee bezig. En wat een oor, dan maak ik er ook net uit of zo. Nee. Maar daarom zit ik net in zo'n verbindende functie als directeur of als politicus of wat ik maar. Maar dat vind ik soms gewoon volle makkelijker. Dat het gewoon even alleen van mezelf kiezen. En dat kun ik heel makkelijk heel egoïstisch vinden. Zo. Maar dat had ik wel nodig echt om die andere kant dwaan te kennen. Ja. Nou, dat kan natuurlijk ik wel mijn sociale verbanden en ik wil mijn verplichtingen en mijn verantwoordelijkheden en die doe ik graag en doe ik wel echt maar liefde, maar die kijk ik eigenlijk alleen maar echt goed, want als ik echt denkjes gewoon alleen maar, dat ik zo dan denk van dit mag ik gewoon, dit is alleen van mezelf. Ja. En maak het verder ik net uit. Nee. Ja. Maar dat heb ik heel erg. Ik ben juist heel bot op mezelf. Ja, hè? Ja, maar dus ik liet je nou wel alsof ik... nee, ik doe dit al hier wel. Maar mijn familie, maar ik heel erg mijn eigen plek en ik mijn eigen ruimte.
Dat heb ik altijd zo best. Ik heb me, als ze dan mag ik me even uitzonderen, maar hek ik in groepen. Ik ken net heel goed in grote gezelschappen wezen. Nee. En wel welke rol, hè? Ja. Dan is dat oké. Ja. Want nou wist je wat er van die verwachten we. Ja, dan doe ik dat maar roos en dan ging ik heel snel, ging ik er even uit en ja, hè? dacht ik dan kreeg ik wat oors of ja. Ja. Alleen zijn is wel belangrijk. Ja, heel belangrijk. Ja. En daarom is de nacht ook zo mooi, vind ik. Want dat is een soort van ultieme linnigheid. Dat is eigenlijk echt wel heel belangrijk dat ik nodig ga soms om nachten. Ik ben heel graag een nacht gewoon. Boeten? Ja. Is toch echt... Ja. Of in je kamer zitten, gewoon mooie eigen muziek of mooie eigen dingen. Gewoon. Ja. Ondanks dat ik meer dan graag bij mijn vrouw ben en bij mijn man ben. Maar zo dan moet je echt alleen in dat zuster zitten of zo. Ja. Even helemaal in jezelf. Ja. Maar dat heb ik, dat had ik... maar dat heb ik al, als ik sliep ging, dan gaat bij mij alles wordt heel traag. Ja, hè? Ja, dan ik heb een hele trage hartslag dan. Ja? Ja, dus krijg ik een soort spaarstand. Je gaat helemaal naar binnen en ja. En had je daar rituelen voor nodig om daarin te komen of gaat het gewoon altijd vanzelf? Het gaat vanzelf. Ja? Ja. Ja, want dat is, want ik heb gewoon, dan wel een beetje een langzame oorgang naar de nacht nodig. Ja. Dus Henk die kind, die heeft alle systemen nog, en de iPad, en de televisie, en de muziek, en alles tegelijk. Hè? Die gaat van heel druk. Ja. Gaat hij dan in één keer sliepen. Probeer het tenminste, maar hij sliept net zo goed. Ja. Maar ik ga volle stadiger. Ik ken net, ik vind heel veel dat wat er op slipkamer de televisie dan nog weer onsteert, dat wel het licht binnenkomt. Ja. Voordat ik sliepen ging, dan wil ik gewoon graag dat ik langzaam inglied en alles wordt dan inderdaad traag. En, en dan verzink ik helemaal. Heb ik het idee dat ik gewoon echt super, super. En als dan langzaam in je noord tussenkomst, dan mag je eerst tegen een oren zitten? Maar ik wil even de hol met rustig worden. Ja. Dus ik ken net in één keer, als ik echt vol adrenaline zit, dan mag ik echt met het even uit werkje. En morgen als het wekker was, is het dan stadig weer op gang? Of is dat, ik lees gewoon, nee, ik lees eerst echt skoftjes aan wat Sjan, denken. En wij hebben geen gedien. Hè? Dus ik werk stadig gewoon met jacht. Kom ik wat meer bij. Ja. Dus hij zo'n inpandig dakterras. Dus vanuit het bed zag ik gewoon echt de loften en het jacht komen. Dus dat vind ik heel mooi en prachtig. Dus dat gaat stadig gewoon zoek dan. Nou, komt het jacht en dan begin ik wekker te worden. Ja. Dat is een mooi. Ik heb dat van de week een keer mee hoor. Ik sliep zo nou aan 7 dagen eens een keer een nachtboeten. Precies eigenlijk. Vast op dat te creëren was zo'n sketch. Dat is zo lekker dat het heel duidelijk gaat. Ja. Maar dan was eigenlijk de ruit net niet hypen, want als de vogels juist maar om 4 worden. Ja, dus wij hebben de door altijd. Er zit een balkon door. Hè, die zit altijd hypen. Ja, hè? Ja. Dus de jest dat ik, de jest naar de kikkers. En, mooi. Ja. En als dan... ik had dat altijd... Dat ben van mij... Meer misschien nog als ik bij het in slaap val. Maar als nog even lezen, dat ben ik van die magische momenten. Dat is, ik kan heel lang lezen blijven, terwijl ik al lang wekker ben. Ja, dat heb ik. Ja. En dan begint die holen. Maar dan kom ik wel op mooie gedachten. Ja? Dat is... maar takelijk, als ik heel druk ben, dan begin ik de die en wat ik daar had. Hè. Dus toen ik, dus nog ben ik daar ontspanner in. En, maar in die tijd van de DPTR's heb ik volle meer dan waar ik wekker. En dan
wist ik al, nou, maar dit en met dat en met dat en met dat en met dat. En dan begon ik te denken, wat wil ik dan daar? Zeer, wat kan ik het nou nog? Kan ik het nou nog iets beter maken? Wat was elke keer, als ik bij meesten werk kom, was heel graag dat iets meer is als een gewoon. Het is nooit standaard. Nee. Dus ik wil altijd graag iets wat van die, dat zelfskip of voor die mensen betutting hier. En wie ik altijd maar in een holle maar aan de gang van hoe, nou ja, wat kan ik nou daar doen? En dat slagen net altijd, maar soms wel. En dan dat is dan het mooiste. Ja. Maar er is altijd maar aan de gang. Ja. We hebben zo niet altijd Savoyamaat op. Ja, dat is dan. Denk ik dan. Ja. Weres. Ja. Ja? Krijg ik een soort waarom. Ja. Ja. Ja, krijg ik een soort waarom. Dus dat is het. Maar het kost een soort energie om altijd te proberen op een originele manier ja, omdat ik van het is net samen wat, hè. Dus de komt ergens de mensen gaan hun best dienen om er wat van te maken. Ja. Hè? Ja, maar dat is een verplichting. Dat is een soort verplichtsbesef. Nee, want het werk altijd wel bijzonder. En dan zie ik dat. Ja, dan kies ik gewoon denken van, nou oké, ik moet weer een linttrok knippen of hè? Maar ja, dan ga je dat toch? Soms wel. Ja. Maar soms ik net. Streven we altijd om iets onderscheidends te doen. Ja, zeker in die cultuurhoeken. Ja. En maar ik wel. Mensen die doen vreselijk hun best. En dan denk ik van dan is het minste wat ik doen kan, is ik er echt wezen. Het zit wel heel diep op een of andere manier, hè? Zo'n soort van plichtsbesef. Ja, het is net plichtsbesef. Ja, dat is het net. Ergens wel, het is gewoon voor meest het meest. Ik zit je nou ook net uit plichtsbesef te praten. Nee, dat is weer, maar... Nee, oké, maar als... Nee, maar dan maak je nooit ergens makkelijk van af, of zo? Nee. Maar dat was die ik net. Ik denk wel, weet je wat, en ik zie het wel. Maar op een of andere manier... Maar het altijd overal... Een soort van... er moet iets gebracht worden. Ja, maar dat is dus net altijd zo, hè? Nee? Nee, natuurlijk niet. Ik ging op een bank. We moeten dan even door de Floriade gaan. Maar daar hebben we het al neem je er echt over. Ja, de Floriade. Ik ben echt een serieuze wedden. Was dat echt hoor, hè? Ik ben even naar die wc. Dat doe ik aanstik. Zal ik zien altijd... Was dat moet ik wat opziekje? Dat Floriade filmpje? Oh ja.
Is het net in slaap vallen, hoor? Nou, wel haast. Echt weer? Nee. Het laat je wel lekker. Als het was, kun je slapen, hè? Nee, jongen. Nee. Hey, en moest je ook naar de wc? Want dan... Ja, ik dat is maar zak even wel aan. vind ik in. Want het is een beetje het juiste paasje. En ik ben er al een beetje vaker geweest, dus ik vind het wel op het taart. Ja, ik weet wat het is. En oors, in de regie, ja, is dus. Ja, maar Dus ik weet dat wel, wordt het een is keer daar boven, dat ik hè? misschien nog wel een paar stappen meer Ja. al. Even Yes? Ja. Oké.
Ik had een mozzarella voor het gooien. Nee, wat? Ik dacht dat je alleen nog wat water in zit. Nee. Dus ik gooi zo voor dat ik zo dat zo'n hele regele baltjes achterom ging. Ja, dat is hartstikke mooi voor de knieën. Hou die van mozzarella? Ja, weet ik niet. Maar wat is het? Ik vind het zo lekker nou even. Ja. Ja. Dan roekst het wetter nooit. Wat hè? Dan roekst het wetter. Ja. We kunnen boetsen gaan, hè? Ja. Zullen we wel? Ja. Maar ik gooi dit voor, ja? Want Ik doe me vast. Ja. Ja. Was ik niet al zo van een trui of zo? Hè? Nee, ik neem deze wel even... dit is wel mijn oog, denk ik. Het is wel een hartstikke stoel. Ja, maar die vrienden is jou, maar ik denk dat ik vind het leuk van mijn boeten. Maar Even boeten. ik kan me best voorstellen dat we het gauw weer kort Ik vinden. neem deze maar. Oh. Tje. Dat is wel fijn even, want we hebben wel heel erg moeten praten, hè? Nou, dan gaan we nou even net praten. Ja. Ik ga misschien weer voetballen. Maar een volleybal. Volleybal ook. Best volleyballen? Ja. Dit is mijn club zelfs. DSVS, Draadiep. Daar volleybal ik. Dus die ik helemaal aan. Ja, nee, ik ben een volleyballer. Dat vind ik de mooiste sport. Ja, hè? Ja, dat vind ik zo fantastisch. Omdat dat... Ik kan wel even nachtvolleyballen. Kist dat dan? Ja, Want ik pik het juist. Ah, we zien heel maar. niks. We Ik zou de bal wel. Nee, volleybal is bij mij zo'n ding, dat is ik therapeutisch. Ja. Want ik fiets ik. Ja. En ik draaf wel eens. Ja. En ik ga nog gewoon een sportschool zelfs. Ja. Maar er zijn eigen dingen en dat vind ik heerlijk. Dan ben je wel lekker in jezelf en kun je over dingen nadenken zo. Ja. Maar bij volleybal ga je er helemaal geen tijd voor, want dat spel gaat zo snel. Ja. Dan ben je enigste perenhoekers. Ja, dan ben je heel... Dat ik nergens, dat kan ik nergens over praktiseren. Dan ben ik alleen maar met die bal bezig. Dan ben ik een jaar lang echt alleen maar met die bal bezig. er valt dingen En dat vind ik fantastisch. eruit. Is het kwijt? De klem is los of net? Mag ik even zien? Ja. Oh ja, hier zit een klem of net? Ja. Oh, guy, ik weet helemaal niet wat het ziet. Is die er al heen? Dit? Ja. Ja. Kijk. En dan zit hij zo, denk ik. Ja. Ik denk dan wel. Oké. En dan zie je het over die riem heen? Ja, oh ja, op een riem zit hij. Ja. Niet echt heel fatsoenlijk wat ik nou allemaal doe natuurlijk bij andere dames, maar... Vind ik wel. Ja? Ja. Volgens mij zit hij daar. Mooi. Ja, maar dan ben ik dus echt een perenhoorn. Huh. Alleen maar met die bal bezig. En... Ja. Hij moet net iets show komen, hè? Oké, dat is de wedstrijd, ja? Dat is de wedstrijd. Maar ik krijg natuurlijk... Oh, kut! Oh. Erg. Ja. Nou, wie het eerst alle dingen omknappelen had. Ja, dat is zo van wat je vroeger maar... hoe neemt dat? Ja, maar... Wettervoetbal in. Ja. Ja, dit komt net goed, Nee, hè? denk ik. Ja, we zullen wel even. En dan declareren we die bal gewoon met de club. Oh. Die komt in de Nee, dat zit. Nou, we hebben wel even iets dienen. Ja, toch een beetje. En al had ik toch die bal een keer broekt, want die ging de hele weekend aan het broekt. Nee. Wij hebben een volleybalclubje. Ja. Bij alweer 40-plussers. Alweer jongens die vroeger op een aardig niveau wat volleyballen hebben, maar dan ook de oud van binnen. Ja. En ik ben er een periode bij gegaan. Nou, daar keek ik heel lang in de volleybal hier. Ja. En ik vind dat zo leuk. Ja, het is ook hartstikke leuk. Ja. Oh, dit ding is leeg. Daar heb je geen hout meer, of wel? Ja, dat is nou een poeder ergens. Wacht maar. Ja. Ja, want dat is een club jongens die alle keer
de ene is psycholoog, de andere is filosoof. En er zit nog een leraar bij en een manager in de zorg. En met al die jongens dit nou ja, zeg maar wat kort te melden hadden. Dus soms ga je van die vriendenclubjes, dan ken je, en dit is zo'n club. Ja. Ken je in 3 uren ken je het over vrouwen en over literatuur. Ja. En over politiek, en over seks, en over bier. Machtig. En over filosofie. Ja. En dat vind ik zo prachtig. Ja. Auw, fuck. Ja. Moet ik even een mes op of zo? Ja, was dat wel? Ik heb hem net gewoon zo hier verscholen. Nou, dat had ik bezorgd. Ja? Maar misschien ben je zo sterker dan ik. Ja, ik denk erom, ja, want ik krijg mijn nagel al helemaal dubbel. Nou, Mist, zal ik toch maar even... Ja. Dat was toen weg, toch nog een ik mes. Ik wil een mes. Hey, sterren, hè? Toch wel? Ja. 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 Maar. Beetje karig. Ja. Ja, het wordt nog wel beter. Oh ja, maar dan is het optimistisch altijd, hè? Ja. En in planeet. Toch? Daar, die redige. Planeet met toch altijd redige? Dat is dan... Welke planeet show ik alweer altijd? Is dat Venus? Mars? Mars, toch? Mars is wel een reden. Ik weet er heel weinig van, maar ik weet wel dat een planeet een rede kleur heeft. Ja. En dat hij vaak leeg zit. Ja. Dat heb ik dan ooit nog eens geleerd van uw Ik heb een bril op haar maat om het echt goed te zien. Was zo'n bril? Ja, voor 4 euro. Oké. En net op de lezen? Nee. Nee. Nee, dat hebben we wel handig regelen voor die die soort lezen met, hè? Ja. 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 Nee, maar... Daar kan ik net mee zonder en dat vind ik heel vervelend. Ja. Maar ik heb wel lenzen holen. Ja. Maar dat heb ik mooi in mijn eigen heb ik geen zin meer in. Hoezo? Omdat het irritering is of zo? Ja. Oh, ja. Nee, maar aan. Precies. Dus toen moest hij net praten. Hè? Ik ga zit even ruilen, want ooit zit alweer op het koude plak voor. Ja. Ja, nou ja. Ik heb juist maar Jack Bottleneck. We bezocht om een minuut stil te wezen, maar dat slag het net. Oh. Die koe dat echt net. Nee. Ja. Nou, ik weet wel wat sterrenbeelden trouwens. Ja? Ja, dat doe ik wel. Nee, ik ken alleen een grote beer. Dat is echt de enigste. Ja? Ja. Orion, die zus in de winter, dat is echt mooi. Zo'n soort zandloper. Dan draaien van die sterren heel mooi in het midden. Ja. Dus hier draai in het midden en dan hier twee. Ja. Zeg, nou, ik heb zo'n zandloper tegen, Ja. die weet ik dan. Ja. De Melkweg. Ja? Hoe is die? Dat ik helemaal mooi, liete sterren. Ja, ja. Het zonnestelsel, die herken ik nog. Ja, die weet ik. Het Ja. heelal. God, waar zit ik? Wat wil nog meer? Ja, Ik weet echt niet meer. Ik ken echt alleen een grote beer. kleine beer is er. Ik had eigenlijk pas vrij kwartlien. Ja. Dat is net weekend al wat langer, maar ik vond het wel heel slim dat ik dat ontdekte. Pas lien ontdekte dat, het is zo dom, dat de sterrenhemel verschoot.
Ja, Nou, nee, ja, dat is in de winter. Omdat wij gewoon draaien. Ja, omdat wij draaien. Ja. Daar is juist in de winter juist Orion die zal lopen, maar die is nou volgens mij net. Nee. En nou ja. Dat is ongeveer wat ik weet. Dat is net zo. Dus ik heb het heel interessant doen. Maar dit is gewoon alles wat ik. Ja, dat ben ik van die dingen waarvan ik denk van. Is het? Ik goed dat ik net weet. Nee, ik ken het gewoon als je. Ik vind het wel heel mooi om satellieten en vallende sterren te zien. En zo, dat vind ik wel heel prachtig. Maar dan is het voor mij meer de sport om eigenlijk het ontdekken. Van ik zie er een satelliet tussen. Ja. En volle meer. En je ziet altijd in dezelfde baan. Hè? Als je een keer zo'n baan te pakken gaat, dan zie je geregeld zo niet voorbij komen. Ja. En vallende sterren is natuurlijk altijd mooi. Ja. Ja. Maar dat ben van die periodes vaak toch? Dat is een paar nachten achter elkaar. De sterrenregen ergens in augustus of september. Ja. Maar die kerst toch vanuit in bed? Ja, kijk dat zien. Ja, hè? Ja. De kerst vanuit in bed, de sterrenhemel zien. Kijk ik wel, ja. Dat is wel heel fijn. Ja, dat is geweldig. Ja. Dus ik lees gewoon zo bed en dan zie ik zo. Zie ik daar. Ik ben jaloers. Ja, daar ben ik echt jaloers op. Ja. Maar dan viel het toch, dat had iets met verbinding te maken. Ja, dat zeker. maar dingen verbonden viel. Ja. Maar dat had volgens mij heel bot. Ja. Ja. Ja, misschien wel. Ja, dat is wel zo. Tenminste, dat is ja, nee, dat is wel zo. Ja, dat straalt ik uit of zo op een of andere manier. Ja. Waar is de sterren heel mooi? Hier of in Italië? In Italië, omdat het volle donkerder is, als die in de bergen is, dan is het gewoon gigantisch, was dan al je zus. Ja, maar wij hebben hier toch al een heel soort jacht in de buurt. Hè? Ja. Dus wat Nick Reeks doet, maar Field and Night, Field and Nacht is wel heel mooi. Ja. Dat is dan zo'n donkere een plakhuis waar het echt donker is. Hè? Ja. Dat is in een oude veen. Ja. Ja. Lausmaar, denk ik. Of op Vlieland. Ja, weer. Ja. Ja. Ook is het dat die wolken daar voor de dingen. Weet je wel, dat het een heldere vlak is. Ook ik het zien, ja. Maar ja, die dingen, die Thijs en Nij aan het hart lezen, Koning van de Grijden en Field and Night, die hadden we weer. Ja. In die legacy. Ja. Nou ja, van u, hè. Hey, je was daar dan, wat flint er nou? Een flinter. Oh, ja, dat komt van mijn bril. Dan zag ik wel wat flikker in. Ja, dat heb ik gewoon een flinter. Ja. Ja, oké. Maar jij is hem nog net. Nee. No. Ja. Nee, yes, volgens mij nou daar staan gewoon. Ja. Zo komt er helemaal afgenomen. Nee, we zeggen juist daar van die straaljagers oefeningen doen. Ja. En het wordt echt wel 10 seconden voor als het meteor viel yes. Nou, dat is het al ja. Het is echt een hele lange tijd. Ja, nou yes, hem daar inderdaad. Ja. Ja? Maar het klopt, zij had wel dreig en ik vind dat ik net... Ik vind dat je meestal van niet vanuit het begin, maar de waanwedstrijd, dat is een soort trouw, hè? Die moest erbij horen. Vind ik. En hoe dan ik maar. En het wie is de bedoeling om ik meestal van boeten internationale meestal erbij te halen om het Milecore verder te brengen. Hè? Dat is nou juist het nieuwsgierige. Daar is meestal de heren die vroeger op de gang binnen, daar verliest Lieve Battle zien van Boeten die een heel soort ervaring meeneemt vanuit Sydney. Ja. Dat is prachtig. Dus als dat echt goed Milecore doet en dan tekst ik verder door die legacy, want dat is een volle diepere laag. We werden maar ons verhoren binnen. Dat is Milecore mogelijk maken. En ik snap ik wel wat Lieve Bertels doet. Dat snap ik heel goed. Dat die maakt nou keuzes
vanuit het culturele programma. We hebben al die 1 miljoen bezoekers in Friesland naar Friesland taal loopt en ik op een goede manier, op een prachtige manier geniet je leert. Maar die diepere laag, werd niet gereeks, werd klassiek, maar gewoon binnen. Dat met ik verder. En ik zou dat gewoon, wat dat is eigenlijk, wat de provincie en met kennisinstellingen, Wetses en Dairy Campus en Jouke de Vries, maar de universiteit, werd die maar gewoon binnen. En dat moest er om te gaan. Dus dat, Maar ik vind het belangrijk dat die mensen niet vanaf die pioniers, die dit maar begonnen binnen. Dat is die jaren erbij te blijven, die moesten erbij horen. Dat heb ik maar trouw te krijgen, maar geloofwaardigheid vind ik. Ja. En dan moet je best voor doen. Dat gaat net helemaal goed. Dat gaat net helemaal goed. Nee. En ik zou het geweldig vinden dat het wel op de een of andere manier verder gaat en paard. En dan moet mensen hun best voor doen om dat mogelijk te maken. Nou, maar dat wel. Ja. Ja. Ja, nee, ik weet dat echt net. Ik zit er natuurlijk ook best wel geregeld zo naar te denken. Van, eigenlijk begint het bij mij al een beetje met de vraag van... mag ik het zeggen? Een periolien. Laten we zeggen... Tot zeg maar, die tijd dat bidboek schreeuwen. Dus nog voordat de wedstrijd won weer. Maar toen was ik heel enthousiast over al die ideeën en plannen. Ik was echt heel enthousiast over dat bidboek. Ja. En ik hier toen al een baalde ik van dat cynisme wat overwonnen worden moest. Ja. En ik baalde van ik toen al van zeg maar die Calimero Friers niet zijn, die toen al zijn van maar dat is wel heel elitair en wat wil er dan voor de gewone mensen worden. Ja. En dat gevoel wat ik toen hier, dat wil ik nou in die zin net had, dat ik denk van we kunnen nou. Want ik had dat gevoel natuurlijk ook van, maar volgens mij gaat dat hele bidboek-idee en dat werd er om gier, was dat de legacy neemt, dat verdwijnt en het wordt een oorspektakel. Ja. Maar ik wil nou net eigenlijk, of dan probeer ik ze te vechten, die cynicus wijzen, die zei ik het eerst, werd ik toen van baalde, van die zeikers. Ja. Want waar zou het mij dat de huidige bestuurders van KH net... Uiteindelijk zeg maar even. Misschien had die wel gewoon gelijk. En wij zeker. Gewoon de zeikers die het net goed zien gaan. Ja. Ken dat? Ja, zo kennen. Ja. Ja, want ik denk wel, het werd gewoon hartstikke bijzonder hier. Het is zulke mooie, er zijn echt zulke mooie dingen betocht en die werden nou ook uitgevoerd. Ja, maar ik vind echt dat, en dat, wat ik nou hier van die kreeg, want ik weet het natuurlijk ik al in het precies, want ik sta echt op afstand te zien. Ja. En maar ik vind gewoon dat je mensen die vanaf het begin erbij bij Lutsen was, die moesten echt hun best doen om erbij te horen. Ja. Vind ik zo belangrijk. Ja, maar volgens mij... dat snap dus ik. dat is een kant. En ik vind die terugwerking in Friesland, die nalatenschap, die legacy, daar hebben we maar begonnen. Dat ademt het hele bidboek uit. En daar moeten we op teruggaan. Dus dat moet dan weer bij elkaar gebracht worden. Ja, ken dat nog? Ja, zeker. Waarom? Hoe ken dat nog? Ik bedoel, dat skip had toch een koerswending naam. Dat skip had nou toch een andere koers als zeg maar het legacy skip. Nee, het legacy is de koning van de Grijde Gerik verder, hè? Het moet een KH onbedoeld. Ja. Maar binnen KH is dat minimaliseerd. Ja, nou ja. Maar dat is nogal wat. Ja. Maar ik vind het zo moeilijk om dan hier. Ik lees hier naar de sterrenhemel te zien en ik roep in hier keer al die dingen en ik weet gewoon dat is dan vierst makkelijk, want ik weet niet precies hoe het zit. Dus ik snap dat er keuzes maken worden en ik snap
Ik snap heel goed wat Lieve Bertels doet. Die maakt een miljoenen publiek hier hinnenheljen. En ik vind het heel belangrijk wat we van onderop mooi begonnen binnen. En dat maar nou juist verder. Nou, en ik denk dat ze daar aan werken. Dat ik zou het echt schande vinden als het dat net opsmiet. Want daar ben we juist begonnen. We zijn begonnen te redeneren vanuit de legacy. En toen hebben we gedacht van, wat moeten we dan nou beginnen om dat op gang te krijgen? Nou, en dat wat verder. Nou, ja. Ik vind dat goed in best dus om het zo fatsoenlijk mogelijk te formuleren. Ja. Ja, maar het is gewoon heel... het is soms heel lastig om het nooit te zien. En ja. Maar ik zou nou gewoon naar de meesken. En waar het bij begonnen is. Hè? En dan denk ik van, god man... het valt me sowieso op. Mensen nemen zo gauw elkaar de maat. Hè? En ik denk, zo nou even... wat was smal berikken kist. Hè? En dat werd dat verbinden. Ik zoek gewoon net zo gauw deze niet elkaar spelen. Maar ik probeer te snappen wat nou bedoeld te zeggen. Wij was nou op dat. Dat is net. Ik wil gewoon nou zelf net oordelen, want dan doe ik hetzelfde. Dan doe ik hetzelfde. Dan ging ik heel makkelijk. Ik ging nou 2018 de maat nemen. En dat ken ik net wel, want ik weet het net. Ja, maar tegelijkertijd haast wel niet zwargen. En was daar wel graag wat ook weet. Ik wil dat het een geweldig jaar wordt en dat het tromwerkt. Dat het 2018 voorbij gaat, zo ben we begonnen. Nou, en dat kan nog steeds. Ja, als je dat wel allemaal hoort. Nee, de woest. Culturele haatstaat broeken als middel om iets te veroordelen of iets op gang te brengen. Een soort van vernijingszin in de Friese cultuur. Ja. Zo is begonnen. Ja. En op basis daarvan is uiteindelijk, want zo makkelijk is dat ik net, maar uiteindelijk is er een bidboek geschreven wat denk ik redelijk dicht luidt bij wat die basisidee weer. Ja. En maar dat bidboek dus min of meer maar die basisidee is die wedstrijd won. Ja. Hooray, hooray. Ja. En ook op de realiteit doen. Ja. En hoe is er van dat basisidee eigenlijk net volle meer hoor? Ja, dat weten we nog net, hè? Ja. Nee. Had een paar elementaire projecten die als geen ander dat basisidee vertolkten, had die er net meer in zitten, dan is er wel een hele grote angel uithalen. Ja. Ja, als het over de legacy haast. Ja, die zit er net meer in. Althans, niet met die mate zoals het de bedoeling was. Ja. En dan is mijn vraag van, is dan het idealisme van wat de bedoeling weer van KH te groot of te heeg was? Is het gewoon te idealistisch geweest en ben we nou zeer terecht inhalen trots de realiteit van de huidige KH-bestuurders? Nee. Of hebben wij iets uit handen omdat wij domme Friesen, wij vieren zo makkelijk dacht van dit kennen we net zelf, we moeten wat grote jongens erbij halen en we laten uw eigen ideaal uit de handen slaan. Nee, dat denk ik net. Nee, echt net? Nee, ik vind sowieso dat die ambitie moet gewoon de laten heel heeg lezen. Dan krijg je maar één keer zo'n kans. Ja, maar daarna hebben we we gaan in ieder geval even los van als de koerswijziging wel of niet goed is. Altijd mensen van boeten erbij halen. Dat had ik altijd de bedoeling geweest. Want er was internationaal impact haar, hè? Ja. En door het internationale mensen daar ik van nodig. We hebben maar internationale mensen hebben die wedstrijd wonen. Want bij Koen zelf, ik wist ik precies wat de spelregels van deze wedstrijd waren. Dus die hebben er vanaf het begin bij nodig gehad. Dat is nog steeds het geval. Dus ik vind het een hele goede keus dat Lieve Bertels hierheen hellen is. Ja. Omdat
we hebben toch ik, we hebben wat Ira Jutkovska met theaterdien heeft. Dat is toch prachtig? En hier stik zitten kind. Ja. Maar zie je wat dat Marcel Selskip doet en hoe dat in één keer. Ik werd het nou vooral wat even. Nou, dat doet lieve Bert als ik. En wij Friesen moeten net zo snel dan de kop in de wind slaan van dat moet weer hier verboeten komen. Maar kennen wij het zelf net? Want dat vind ik Calimero gedrag. Dat wil een beetje bij die zelf staan. Ja. Natuurlijk kennen wij het zelf. En natuurlijk hebben we mensen nodig die ik verder die het oren dik in die hebben. Ja. En daar wordt alles beter van. Maar zie je, als je zo'n mooie man op de trok komt. Ja. Prachtig. Maar dat vind ik. Dus ik vind het is hier heel gauw zo van, we kennen, er wordt hier van boeten inhalen omdat natuurlijk moest mensen van boeten erin halen. En dat zegt niks over de kwaliteit hier. Dus ik vind dat dat omdraaid wordt. Ja? Ja. Maar, maar mensen van boeten erbij halen, dat is in. Ja. Maar als die mensen al dan niet terecht, want daar gaat het mij eigenlijk even helemaal niet om. Nee. Maar al het kip een andere koers varen laten, of in ieder geval de koers serieus bijstellen, lekker zo zeggen. Ja, nou dan moest stevig in de spoorstenen zitten van en toch door het zaak. En dat is want gebeurd. We hebben er hoe nooit tocht en dit bidboek is net voor dik als kreun. Ja. Dit is wat we willen en maar dat is precies wat er al net gebeurd is. Maar dan moet het ik mogelijk maken worden, dan moet er yield van wezen, want er is minder budget, dus we willen de keuzes maken. Nou, en daar zit echt een kant. Ja. Ja, dus op een bepaald moment dan keert het wel het skip. En dan kiest alles wat we willen. Maar daarmee juist. En dan kiest net dat hele bidboek realiseren. Nee, maar volgens mij probeert je iets goed te praten. Nee, ik praat niks goed. Nee? Nee. Maar ik vind gewoon... Nee, maar dat iets wat minder is, omdat er wat minder yield is, of dat de realiteit het wat inhalen, dat is iets oors als een serieuze koerswijziging volgens mij. Ja, maar ik ga nog net zien dat het een serieuze koerswijziging is. Hè? Nee? Nee. En dan was nog half vrouwen. Maar daar stik ik te vier van oud. Dat weet ik net precies. Nee, maar en soms viel je ik meer wetter. Ja, maar dat... Meer bezig, ja. Ik ben al bezig. Ja, gewoon om die hinnen slaan. Ja. Maar ik vind het belangrijk dat die projecten niet maar het wezen van het bidboek van West Bemonen Gong, die te waard zijn, dat die rond te krijgen, dat die terugontwikkeling kunnen. En dat het mogelijk maken worden. En dat kan op verschillende manieren. Nou, dan ben ik bezig met mijn best voor de waan. Ja. Nou, en dat is wat herkenning van de grijden is. En dat is wat veel de nacht is. Ik denk, help. Ja. Maar je nou net uitzetten, iemand die dan verboeten komt. Want dat vind ik best makkelijk. En dat vind ik echt wel een beetje typisch Fries. Dat altijd die reactie alsof we het je net zelf kennen. Hoezo? Iedereen werkt het met orenmeesken en dat doet elk bedrijf. Dus daarom moet je dat ze op jezelf beloeken. De crux sluit hem op het moment dat de orenmeester erbij behelst. In hoeverre is dan nog wel in staat best om het stuur in de hand te houden. Ja, of in ieder geval je eigen lijn vast te houden. En op een of andere manier is daar volgens mij iets net helemaal goed gaan. Misschien net, dat weet ik niet. Ja. Nee, dat weet ik echt niet. Nee. Maar dan wordt het weer het wordt heel gauw een strijd tussen mensen maken en waar is hier nou de baas? Ja. En dat vinden we totaal net werd het omgeerd. Maar ik begon zelf ook te zeggen van ik wil ook net die cynische zeikert wezen die nou weer zo in die rol zit, werd ik een periode van 100 oren zitten. Dus ik wil het liefst gewoon nog steeds heel enthousiast wezen zo. Maar ik vind het uiteindelijk komt het toch weer op dat Calimero gedrag deel wat weer ha. Dat vind ik, dat is wel een puntrekker nou bij mij. Ja. Ja, ik denk van dat is weer datzelfde principe. We houden het hier gewoon zo, meerskip. Ja.
En dan hebben we het hartstikke gezellig al in elkaar. En we doen het met elkaar. En we jammer hier nog wat terug. Kleer. Dus zo en nu komen er mensen van boeten in. En het wordt spannend. En het wordt op scherp gezet. En het wordt test van wat is het nou burg al hier. En hoe stevig zit hij hier erin. Ja. En dan zitten we van... Wat er die mee? We wisten het jezelf om eens wel. Dat komt omdat wij het gevoel hebben, al dan niet terecht, het gevoel hebben dat die mensen net koersen op die basisgedachten waar maar sto en dan maken we dat duidelijk maken. Ja, dan maken we dat verstaan gaan. Ja, en wat is daar misgegaan? Hebben wij dat dan lezen litten? En waarom? En op welk moment? Wat is, misschien wel. Wat is waar misgegaan? Ja, dat weet ik net. Nee? Dat weet ik net. En ik weet niet altijd misgegaan is. Maar dan denk ik dat het nog wel weer bij elkaar komen kan. Dat zou best kennen. Maar ik vind het trouwens wel heel Ik zou ook best kennen dat die morgens in het wetter dondert. Maar maar het is een kwestie van wil je dit nou? En dit jet dus echt al bij je meerskip, hè? Ja. Wat altijd spannend wordt, dan gaan we al weg. Dan gaan we weg. Ja. En het wordt niks. Dus gaan we er nou echt voor staan? En pakken we hierin terug? Nou. Ja. En dan jouw we juist die diepere lagen, die moeilijke dingen, waarvan we nog net precies weten waar dat al hier uitkomt, die jou wollen komen en die jou verromten. Ja. Of het echt menen. Ja. Nou, dat vind ik. Ja. Ik ga ooit eens een plan maken om een multimedia voorstelling te maken. Dat is echt een heel mooi idee. Op basis van een jeugdboek van Hanneke de Jong, De Laatste Brief. Ja. Hoe ik een voorstelling maken die bestaat uit gewoon theater, muziek en televisiebeelden daarbij. Waarin het alles in elkaar griepen zo en pingpong, dus dat deel van het verhaal, zeg maar via een bioscoopdoek. En dan de band een deel van het verhaal vertelt en dan weer de acteurs een deel van het verhaal vertellen. Heel mooi idee, vond ik zelf. Dat wie mijn grote drive, zeg maar. Vervolgens, dat klinkt natuurlijk net linnig, haal je de mensen bij en er kwam een regisseur bij, goede regisseur. Die zei van, sorry Bart, ik ging net goed met de voeten. Nou, eigenlijk zei je dat net eens, want hij moest dat natuurlijk ook in de mooi wat uitvinden. Dus dat is dan in zo'n proces het heel moeilijk om punten te vinden. Hè, van wanneer moet ik ingrijpen of geworden letten. Maar uiteindelijk had hij er gewoon een theatervoorstelling van maken. En maar een heel iets, dat wie echt alleen maar omdat de Rooster vol ruzie met mij kreeg, heel iets momenten dat er een filmpje draaien waren van een minuutje. En een band die wat dingetjes erbij wel mocht. Ja. Maar dat wie gewoon zien theatervoorstelling. Maar het was een hele mooie voorstelling. Weer echt heel mooi. Ja. Tegelijkertijd vind ik het nog steeds heel erg kut dat prachtige multimediale idee nooit tot uitvoer kwam is. Ja. En dat ga ik hier ook iets mee. Is dat, nee, dit is een vraag. Is dat was zo aan Snekhaast van kun je je voorstellen dat het heel mooi vindt? Ja. Echt, en ik oprecht heel mooi vind en heel veel waardering voor haar. Ja. En tegelijkertijd denkt van, het blijft ergens. Ja, dat zou kennen. Zoomen, Maar dan haast wel het vermogen om een oer die zeker. zelf in te stappen en het toch op zichzelf te beoordelen als een hele mooie, een heel mooi ier. Ja. Zeker. Oké. Ja. Ja. Maar die oren bleef ik, hè. Ik had nog steeds les van nou, maar die theatervoorstelling. Door het plan uit te zitten, dat is een prachtige voorstelling weer. Ja. Maar 10 jaar later knaagt het nog steeds ergens een beetje. Ik denk van, waar had ik toen het lezen leren? Ja. En ik ken het nog steeds net, ik weet het wel ongeveer, maar dat kan heel erg knagen. Dan denk ik van, waar is het moment? Ja. Ja. Hast je het ergens lezen leren, maar KH of net? Nee, god, dat is heel moeilijk te zeggen, hè. Je hebt altijd om. Er nog nooit, denk ik. Je hebt altijd om meesken. Wat mij heel bot spiet, is dat
dat is ook weer een van de meest van het eerste uren. Ja. Dat weer de jongen die de marketing die had bij het eerste bidboek, Klaas Dijkstra. Ja. En die is er helemaal niet meer bij belutsen. En die is op. Dat spiet mij ook griezelig hoe dat gang is. Maar dat is best zo'n. Dat had ik weer mij trouw te maken en dat meestal in zo'n proces aan de kant zet worden. En dat is bij hem gebeurd. Wils hij echt. En had dat gebeuren litten of kost er niks aan doen? Nou, toen wie ik nog wel deputaire. Ja. Maar het begint te ruimen, nou? Nee, ik denk dat die beestjes zijn. Ik denk dat die beestjes. Ach, die springen hier. Goh. Ja. Hoewel, het is wel een beetje weird. Nou ja. Nee, maar Als een band was saai zit, hè, dat is ja, baas. nee, maar zo, ik wie net de wie toen al een eigen organisatie, dus wat culturele haat die. Maar goed, dat is een hele. Daar zit er nog van alles omheen en het is ingewikkeld, dat is nog steeds. Maar daar heb ik gewoon spijt van. Ik denk van dat hier ik maar trouw te maken en die jongen die had vochten met u om het voor elkaar te krijgen. Echt weer die gewoon dag en nacht terug. En dat is die het eigenlijk net die erkenning kregen als die hebben moeten zoeken. Nee. Nou, en dat spijt mij echt. Ja. En dus er komen op een bepaald moment mensen bij elkaar en die gaan het mal dwaan. En dan jouw stoot ik weer uit hand, want die gaan aan het werk. Maar dat bidboek en dan komen projecten en dan komen projectleiders en nou, en het ene slaagt het wel en het andere slaagt het net. Want dat wist ik gewoon zeker dat als er zo'n bidboek maakt, er zitten altijd projecten die krijg ik gewoon net voor elkaar op die een of andere manier. Dat is altijd. Ja. Maar dat denk ik net van, hier is de systeemfout. Een systeemfout, Of de nee, weeffout. het gaat altijd om mensen. Hoe je mensen bij elkaar. Het gaat net om een systeem of een structuur. Nee, dat was niet wat er gebeurt. Het is altijd het samenspel van mensen. En dit is zo ingewikkeld, want dan moet een stichting culturele haat zit, maar een eigen riet van commissarissen en een riet van Tafelsjog en de hest een gemeente en de hest een provincie en alles wat er omheen draaft. Ja. En de hest, wie is nog al die aparte stichtingen die dan projecten realiseren moeten en dan met geld verdeeld worden. Het is echt een hele complexe organisatie. Dus ik snap heel, want ik zit er zelf nog weer op een andere manier en ik dit ook weer opzetten bij die Floriade. Maar uiteindelijk gaat het altijd om mensen die het wel of net met elkaar goed doen. Ja. En dan moest ik een beetje een gelukkige hoorn hebben dat een team wordt. Wat ik bij elkaar blijven wil. Ja. Want er zit een heel soort spanning op. Ja. Ben er dingen in dat proces wezenlijke oor? Ja, dingen rennen altijd oors, als het was. Maar is iets wat van tevoren dacht, iets van, of was nou denk als ik dat van tevoren weten hier, poeh, dan weet ik net dat ik dit of dat of dan echt zus of zo. Nee. Want het lijkt me zo moeilijk om iets uit je hart waar te bedenken. En hetgene waar je het loslaten, dat weet je, rationeel misschien weet je dat. Maar vervolgens, wordt het wel oors inkleurd als het in een holle haast van een deel. In ieder geval, er komen oren accenten, er komen oren. Ja. Maar ik kom eigenlijk weer steeds op hetzelfde uit. Van hebben we dus net het verhaal is net clear. Het is net clear, maar het kan een hele mooie voorstelling worden. Ja. Ja. Ja, dat geloof ik grif. Ja. Ja. Ja, het is dat. Ja. En dat hoop ik echt. Ja. Ja. En dan is die grutskes nog altijd lekker grut. Ja, die is lekker grut. Ja. Ja, ik zou er echt. Ja, ik zou het fantastisch vinden. Ja, het binnen wel aparte beestjes die je erom hebben. Dus ja. Het ben echt heel soort die op jou komen.
Ja, dat, ja. Ja. Nee, maar dat... Ik wil gewoon dat het een succes wordt. En ik hoop echt weer dat iedereen dat ik mooi mogelijk maakt zien gaat. Ja. En echt die mensen van het eerste horen dat jet gewoon zijn. Die moet erbij wezen. Die moet ik bij blijven. Ja. Nou ja. Ja. Ach. Nou. En dat cynisme, daar mag je gewoon nog heen stappen? Ja, want dat jet er ik wel bij. Ja. Er best al een heel soort cynisme heen stapt in die begin. Ja. Die natuurlijk, maar KH. Ja. Ja. Ja, Dat jet er ik wel bij. Nou. Dus daar slaan ze hun nou ook wel weer doorheen. Ja. Ja. Zulke processen binnen ik. Ja. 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 Maar wist het is examen lange spanningsboog. Want hoe lang ben we hier nou allemaal aan de gang? En is het nog net 2018. Wat een zon, hè? Hè? Ja. Dus dat is nou al Dus ik ga net vol te houden van mensen. Dus ik kan me voorstellen dat ik zit van nou hebben we het er wel een keer mee aan. Dus dan moet ik weer even gas voor omnemen en dan in één keer. Dan knallen. Ja. Ja. Want dan ben we er weer al hierbij. Dus het moet nooit net te vol omgrieën. Maar gewoon het werkje achter het scherm en de mooiste dingen en Malcolm maatje. Ja. En dan vlak voor 2018 losbanen. Ja. Ja. Hè? Ik word er eigenlijk helemaal net waar, maar ik zou er echt een soort van... Zie je wel eens even rijden? Helpt dat ik? Want ik had er helemaal geen les van. Ja, maar ik vind het net... Oh! Ja, Ik ben echt... Het komt erop, ja. Je bent meer dan zwaar, hè? Ja. Er zit er... Als het ook net slim vindt, blijf lekker zitten. Nee, Maar ik blijf zitten. Dan was ik mooi... Als ze me echt onvallen gaan, dan... Maar als het nou zien, hoe helder dat het weer is. fantastisch. Ben je Juster en jij, Juster, het wetter neemt weer af, is dat? Ja. Of gaat weer af? Juster en jij, Juster heen weer visjes. Ja. En er weer zulke mooie scènes die... Ja. Maar ik ga ze jongen net jongen. Nee. Dan is helemaal in het begin wint ze daar achter, hè? Tenminste, daar hakken ze een bootje zoen. Oh ja? Ja. Joet. Ja. Oh, daar ga ik Toen doe ik hier heen rond. Ja. Ja. Je bent scherper als ik. Oh, Nou, je weet het. zeg maar. Er zitten dingen in je nekken. Thomas. Sorry voor de beestjes. Ja. Maar zo ik neem stil bij, dat lukt niet echt, hè? Ik heb wel even. Het wordt wel stiller, want het waait minder hard. Ja. Was naar binnen? Nee, hè? Ja. Ik vind het lekker, man. Was het drinken, ha? Ik hier nog... Zal ik even die wien ophellen? Geef het rol mooi de wien? Ja, wel, hè? Die stond er nog, toch? Ja, Die dat hel ik wel even op. Ja. Heel. Maar ik dacht direct van, het is een beetje Caucasische kruidenkruis, hè? Maar die memmen en dat ben in het vuur gooien gewoon. En dan gaan twee memmen, de echte mem en de onechte mem, die gaan dan van wie is het de echte mem, hè? Ja. Of die gaan, dat gaat wat over, maar de echte mem die liet het bij aan los om het bij net zeer te doen. Ja.
En dat heb ik een beetje mooi. Dus ik let het net, ik ga er net over scoren. Dat ken ik net. Dat is mijn eerste leeftijd. Dat is van het bandje. Dat is mijn eerste leeftijd. En het bandje moet levensvatbaar blijven, dus dan ligt hem even los. Ja. En ja, dat is het hè. En dus ging ik geen dingen doen of die dat beschadigen zullen. Nee. Alles in het belang van dat bandje. Ja. En dan blijft er met mijn pina achter. Ja, maar uiteindelijk is het bender. Dus denk je het dan? Ja, nou ja, ongeveer. Toen was het toch. Wat hè? Ja. Nee. Maar ik hoor dat verhaal helemaal net. Ik ken alleen de Bijbelse variant van Salomon. Ja, dat is Salomon. Maar dat is een Caucasische kruidenkruis. Dan is de jochter die doet dan... ja, nee, dat is ik Salomon, die cirkel. Bij Salomon is het... dan beslist Salomon van, nou ja, de twee bijen vechten om meer bijen. En Salomon beslist van, hak het bijen maar in twee aan, dan had je elk een helft. Ja. En dan zou het uiteindelijk op de valreep inderdaad de echte man die zei van, jou hem dan maar onder haar, want dan wil het bijen tenminste leven. En dan zei Salomon van, oké, dan weet ik dat zo de bijen is en dan krijgt zij hem. En bij Brecht is dan de Caucasische kruidenkruis, die loopt dan van die cirkel. Ja. En die zet het bijen in het midden. En dan moeten die beide memmen loeken en dan is het idee, degene die het hutst loekt, dat is dan zo dan de echte mem wezen, maar de echte mem die ligt los. Ja. En waarom had die band omdat die band, die twee memmen, ik denk, zeggen ze dat hun band is? Ja. Ja. En maar dat is dezelfde, dus een variant erop. Ja. En dat komt van Brecht, zo? Ja, Brecht. Oké. Ik ken het vol van Brecht. Nee. Ik heb ooit eens een dichtbundel van hem lezen, maar op een of andere manier had me dat net echt te pakken kregen. Zoals een volle dichtbundel, op een of andere manier ben ik net zo heel goed in gedichten lezen. Nee. Dat wel? Ja, dat ik hou heel erg van gedichten. Ja, hè? Ja. Verste dichters? Nou ja, nee, wel... ja, wel, dat gaat wat terug de tijd heen. Maar... zo'n gedichten lees natuurlijk ik sneller als een boek en ik net zo volle tijd. Ja. Dus dan kist... makkelijker een gedicht lezen. Ja. En ik ben wel gevoelig van tekst, dus ik hou heel erg van teksten die beelden oproepen en klanken, ritme. Ja. Vind ik prachtig. Ja. Maar gedicht lezen vreegt een soort van een lezer, omdat hij net alleen de tekst lezen, maar daar ik zelf al een keer verbindingen lezen, maat, beelden oproepen, maat. Ja. Dus een gedicht zit hij aan het werk. Ja. Maar net altijd het Tjerbe Hettinga is. Nee? Nee, vind ik niet. Nee? Dat is samen Jongsum. Ja, lyriek. Dat wist ook gewoon in mooi voert. Ja. En dat vind ik echt prachtig. Ja. Dat was hem echt kennen, hè? Ik heb hem nooit zien. Dat is wel mooi, want ik roem maar Henk, wie werd terug hard, hoe heet het, Midstrit? Ja, die vriend opvliegen. Nou, Midstrit, hè? Ja, ik weet eigenlijk niet zeker, hè? Ja, en toen hier weet ik nog wel, want we hebben toen met Tjerbe en Barbara, dat we hier voor het idee kwam, hebben we nog zo'n filmfestival op Klielo West. Ja. Moest je fjouwen. Ja. En toen we, wat is dat lied, theater, hè? Ja. In het dorp. Ja, in het dorp. En toen we Pieter Verhoef weer de hoofdgast en er waren al die films van Pieter Verhoef en documentaires van Pieter. En Pieter had ik een documentaire met Tjerbe maken. Ja. En dat Ziekje zonder Fien. En, dus wij waren direct en toen hebben we zo verschrikkelijk laken. Ik heb echt weer zelden een weekend had ik weer echt, want die Tjerbe en Henk zijn al heel lang vrienden. Ja. En Henk ging altijd met Tjerbe maar naar die dichtersfestivals in de Raad in Colombia te zitten. En dus die man ben heel bot op elkaar inspelen. Ja. En echt
geweldige onderkoelde humor. Ja, ook, ja, geweldig, echt geweldig. En toen zien we dus maar een blinde dichter in een filmfestival, hè, in zo'n heel iets bioscoop. Dan zie je maar naar die films van Pieter Verhoef. Ja. En Henk die moest dan voor Tjerbe ondertitelen wat het Tjerbe had. Een blinde dichter bij een film. Dus, maar die ondertiteling, die weer gewoon, is eigenlijk geweldig. Want Henk probeerde dan te flusteren. Dat ken je net, want die is de eerste te luidruchtig van. Dus het is in een stille bioscoop, maar echt heel zelfschrikkelijk lagen. Ja, machtig. Maar het is wel heel bijzonder, maar dat weet ik van de man die aan het begin zei van Friesland en de Vraat, hè, cultureel haatse, dat met de vraatontvangers worden. Dus die had heel wat, bij die jury had hij nog een gedicht maken voor het bidboek. Dat wie de wikkel om het bidboek heen. En dat had hij daar voordroegen en nou, daar wien ze zo van onder de indruk. Ja. Dus Tjerbe had dat echt. En hij had dat dus net meemaken dat we dat binnen. Nee, want op de dag dat de wedstrijd won was, toen wie hij er al mee, toch? Ja. Wie dat de mooiste dag in die loopbaan? Dat is wel een hele mooie dag, ja. Ja, van de deputaireskip wel. Ja. Omdat er zo'n spanning op zit en wie zo lang zien onverrotten. En dat is echt een enorme ontlading. Wat dat is niet, wij kennen al je die iconische foto's. Maar ja. En wat is er na die foto gebeurd? Dat de hekkerskop die daarachter die soort feest, zo'n soort podium is. Een feestpodium. Dan ben ik aan de achterkant staan gegaan. En daar wie Dietske, vriendin van mij, en mijn broers, Henk en het liedse groep wat eromheen en wat het allereerst aan mooi maken hier. En toen hebben we daar kopjes stieren. Ja, te janken? Ja, echt te janken. Ja, en ik om Tjerbe, omdat hij er net weer. Ja. En toen moesten we nog wel alweer dingen doen in de stad, maar toen we weer nog zo. Ja, Klaas weer erbij, hè. Een van de mooiste foto's is dat wij staan daar dan, dat vlak naar dat Klaas, Henk en ik staan daar maar zijn traaien samen. Klaas Dijkstra, welke het directeur hier, die het echt zo vochten had. Ja. En wij staan daar met zijn traaien echt omklemd in die hassende meesken. Dat was eigenlijk het mooiste moment. Ja. Omdat er zo'n verhaal over vrouwen weer en echt. Ik in Simmers, Stropwerk en heel tijd mal hoor. Ik ben heel vaak buren op de keukentafel zitten, maar dan weer er wat gebeurt. Wat wist men, dan moesten er dingen oplossen worden en dat gebeurde altijd aan de keukentafel. Ja. Heel bijzonder. Ja. En de hele feest viert? Nee, want ik had nog misschien nog 2 uur of zijn jullie oud geweest. Toen daarna ben wij naar huis gegaan. Om echt in stilte. Ja? Ja, ik heb heel soort gelet van. Je moest net in de Polonaise, maar... Nee, maar dat is dan weer ik moest het gewoon al even verwerken. Die is zo vol. Maar dat is ik het moment als het applaus eens een keer nog vaak nemen keer. Ja, maar dat hiek toen dat weer daar op dat podium, want ik heb toen meesten bedankt. Ik ben de sting. Dat is dan wel ik applaus naar de achterkant van het podium. Ja. Dus toen ben ik erachter stingen gegaan, maar de meesten werd het maar die hier, hè? De hele liedse groepje. Ja. En toen daarna ben we naar het Ouderhuis de Tjerkhof gegaan, wat hebben we
Leeuwarden Culinair, weet ik nog wel. Ja. En toen kwam de club met de bus die het in Amsterdam bij de jury, bij die uitslag die kwamen toen weer om. En toen hebben we nog maar die zit natuurlijk bij de Westerkerk. Ja, en ik ben in Ljouwert bij de meesken. En toen kwamen we daar nog even bij elkaar op de Oudehoutse Kerkhof. Ja. Hebben we daar nog even... Knuffelen? Ja. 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 En toen ben wij naar huis gekomen. Echt hier? Ja. Ja, ik nog even, volgens mij, mijn peermeesken ergens in een kroeg zit, maar echt maar kwaad. En toen ik wil heel graag naar huis. En mijn Henk heb ik gewoon te zitten. Ja. En ik zei de man toen nog. Ja. En die vond om het daarin in heel lied te delen. En wij, dat weet ik nog wel, bij de hele nacht hebben we een Omroep Brabant en een Omroep Om het leedvermaak te vieren. Ja. Echt weer? Heel die herhaling. Oh, wat erg. Ik kan wel net sliepen komen, we gewoon Maar zo nou vol. Maar hier is de hele nacht hier is alleen maar sa in een kroeg in Ljouwert hoeven te stingen. Ja. En hier is de hele jong gratis bier kregen en al je knuffels. Ja. En ik bedoel, en toen wist ik dat dat eigenlijk de enigste jongen is. Of het zou de opening of de sluitingsact in 2018 wezen hadden. Maar in zo'n heel proces ga je maar een hele peer, nou zit maar eikpunten zichtbaar, waarin je het applaus in ontvangst neemt kennen. Ja. Maar zelfs dan doet dat net. Ja, maar dat hier al dingen. Ja, jongen, maar ik wie echt, ik wie maar saai. Dat was toch al die Ljouters om die half nacht? Nee? Nee, dat moment op dat plein, dat we toen, dat we was er alles heen. Ja. En meer ken dan net. Dan is het, dan rent het oer. En dan moet ik in stilte met het dan al even verwerken. Ja. Wat er dan al gebeurd is. Ja. Dus dat is echt zo. Ja. Ja. Maar die komt wel heel snel al dan, die stilte, dat is ik door de Duitsland kennen. Ja, net door de huis binnen we weer, toen moesten we al die dingen nog weer regelen worden. En toen hebben we nog maar Klaas en Esther, de vrouw van Klaas, hebben we nog Grauw, weet ik nog wel, bij de vrijheid zitten. Toen werden we te hebben eten en zitten te drinken. En dat gewoon, maar dan omdat het mogelijk, dan de kist er net over uit, hoe het gang is en hoe dat het flikt aan elkaar. En dus het bleef maar hoe het erop praten. En het is nog dagen en er kwamen al je bloemen bij stuurs. Het wie echt, die hele pleet die vol bloemen. Ja. Het wie onvoorstelbaar. En zo geweldig. Ja. Maar dan kist het zelf haast net, het is super te vol voor diezelf. Ja. En dan kiest het alleen maar... En als dan, emoties bestaan vaak uit een heel palet, hè? Dat kan ook je tegelijkertijd komen. Ja. Maar dat mag nou even net van mij. Niet een emotie, op dat moment. Je mag ongeveer kiezen tussen trots, dankbaar, lange neus. Het is gewoon euforisch, maar heel gerust. Op wat wil je die in? Maar ook, echt weer. Ja, toen en later de jongens kwamen de lange neus naar Eindhoven en Maastricht. Dat vond ik wel, dat weer echt schadenfreude, dat weer echt. Dat weer geweldig. Maar ik bedoel, ik de lange neus de hele meisje tot bijna aan het einde van Holland en dan dan niks. Ja. Maar daar heeft geen les van? Nee, toen net, want ik was eerst te blied voor. Ja, dat komt dan ik al niet meer bij. Maar tuurlijk, dat speelde ik mooi. Ja. Maar het weer heel apart, want ik stond hier, ik weet nog wel heel precies hoe het daar weer. Het weer bloed hier, die media. Weer vreten media, hè? Ja. En, dat weet ik niet meer, maar ik weet wel wat bloed hier weer. Weer vreten media en ik moest dan al om die uitslag zo dan. Yes, ja. Sorry, ik kon het best niet. Oh, mooi. Ja. Maar dan weten we nog net wat het is. Nee. Zullen we gewoon zeggen dat een tureluur weer? Dat klinkt wel, maar die had toch wat meer rotten. Ik weet dat net. Maar die vreten met die bloed. Ja, zo, en die uitslag kwam dan om een uur 5 of zo. Want er moesten nog al die dingen in Amsterdam gepresenteerd worden. En dan, dus er is een hele draaiboek voor een verhaal. En ik weer dan al om 4 uur moest ik
in het boppenzeeltje daar op die hoeken, moest ik hier om Friesland een studiootje maken. Bij de brasserie, zie je dat? Ja, de boppen. Ja. En dan moest ik bij de camera. Ja. En Erik en mij had me vragen, wat je het er heen en al die vragen. Hoe is dit dag? Ik weet het heel goed, dus ik zit er te juist. Ik heb er alle vertrouwen in. Nou, hoe beschermen ze dit doen ze in een mogelijke teleurstelling? Nee, ja, want ik ging natuurlijk, we hier het scenario, daar ging ik me wel op taart. Ja. Van wat ging ik zeggen, had we het net weer. Ja, dan ging ik natuurlijk zeggen van wat we toch er ook in, maar wat we al hier betocht hebben, want dat is net van niks. Nee. Dan komt die legacy en dat menen we, dus we beginnen er maar terug. Ja. En dan maken we wel eens eigen evenementen ervan. Dus daar maak je maar culturele hoofdstad van Friesland van of zo. Ja, culturele regio van Europa. Maar is die van die Selwick-wapen het in de teleurstelling? Nee, die wie ik toen net mooi aan de gang. Nee? Nee, wie is het natuurlijk in een seconde gaat het naar het ene of naar de oren. Ja. Maar het wie heel, en ik keer dat me toen ik wekker was, ik natuurlijk wel, ik denk van nou. En statistisch. Nou is het tussendoor, hè? Ja, waarvan je wel weet, statistisch gezien is de kans. De kans is heel groot dat we het net weer. Ja. En toch, we hier met wie ik weer opbouwd in die weken, want op die mendjes wie die jury nog in Oud West en dat wie gewoon. Dat er zaten we het graag wonen, dus alles ging goed en dan probeerde ik wat signalen op te vangen en dus ik heb met verschillende mensen gepraat en ik denk nou, het is net verkeerd wat er al in gebeurt, hè? Dus de bouw ging volop in die weekend, maar toen die vrede midden, en ik weet nog heel goed, ik zit Erik en me zitten en er wie een moment toen in ieder keer ging ik film, het ging echt zo vanuit mijn kruine tromine heel lees aan. Een soort rilling, ging echt hier erin. Ja. En ik dacht, het is clear. Echt weer, ik viel gewoon... dat die moa's? Nee, medisch. Toen voor de camera's die. Ja, maar voor de uitslag? Voor de uitslag. Ja. Dat zou mijn oren fjouwer heen. Ja. In één keer ging het zo helemaal door me heen en ik was het helemaal rustig. Ik denk, dat kan goed. Ja. Dat is heel raar. Nou, dus, nou ja, toen gingen we... En dat gevoel kost ik vasthouden? Nee, want toen stonden we weer voor die uitslagmaalkoor. Nou, dan just die spanning. En dat, en dan toen knalde dat eruit natuurlijk. Ja. Maar even ervoor waar ik echt zo'n moment was helemaal rustig. Ik denk, dit is clear, dit is spierlijk. Ja. Nou ja. Ja. Maar het is wel bij hele bepaalde secondes. Hè? Ja. Het gaat zelf, het gaat. Dat ben ik van die secondes dat de meters even op nul staan of zo. Ja. Dat er even niks gebeurt. Nee, dus het is echt, want ik zie het echt zaad naar die man die het... The City of... Leeuwarden. En bij de L is de baas, denk ik. Ja, want we hier, want we een paar seconden verschil met Amsterdam. Maar die hier, die raap al 4 meter achter mij. Leeuwarden! En toen zei hij Leeuwarden. Ja, mooi. Dat is weer echt, oh. Mooi. Ja, het was een heel geweldig moment. Ja. Wat uiteindelijk nog maar gewoon een start is van het verhaal. Ja, en toen ik al, want op die jongen, dat hier ik me voorgenomen, want hier is weer van Waskau, dan moest het dadelijk zitten altijd worden binnen. Je moest dadelijk al zitten van mensen, nou wordt het dadelijk al even stil. Dan moet je net denken van er gebeurt niks, want we hebben tijd nodig om opnieuw om die organisatie op te bouwen en bla bla. Gewoon om de verwachtingen al te dempen. En toch, nou ja, hier begon je eigenlijk niet te merken van hier niks en ik weet niks. Weet je wel? Ja. En dat is zo moeilijk, maar zo'n lange spanningsboog en dat is nou wessen. Dus dan heeft heel iets van die momenten, dan bouwt het er even op en dan zakt het weer in en dan bouwt het weer op en dan zakt het weer in. Nou, dan heeft het nou weer en dan bouwt het weer op dadelijk. Ja. Maar dan zei het niet eens van, of eigenlijk al een paar keer deze jongen. De knoop even een paar dingen op elkaar, ja? Want dan is er niet zo kenning van de grijden en dat soort nieuwe initiatieven. Of zit maar een soort van vernijing
in processen. Ja. En dan zou dus niet dat die voornaam hiest om tegen Erik Enema te zeggen van... als ik het net win... Als we het net winnen, dan gaan we toch terug, maar dan zonder dit KH-vehikel. Ja. Nou. Want dat hier we namelijk ook in het bidboek zijn, hè? Ja. Dat hier we ook oud praten. Ja. Dus dat waard ik vragen door die jury, van hoe ga je hem verder als je het net worden? Ja. Nou, en wij hier een agenda, maar jou het ik oud praat, weet ik heel achter zie van, we gaan sowieso deze projecten gaan we uitvieren. Ja. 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 Dus dat is de afspraak. Dus ik denk, nou, dat doen we echt. Ja. En dan hiest dat bidboek dichter bij die horen kennen, zeg maar. Hebben we dat vehikel dus nodig om deze... Ja, zeker. Dit heeft volle meer impact. Ja. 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 Ik in toeristische zin, dat verneem ik nou ook. Ja, maar ik zit er... Om mij heen, dat mensen echt zitten van, ja, hier ben culturele hazard. En die keer dat ik steeds in Almere, want die had het ik even bezocht. Die woont ik worden, hè. Okay. En die zitten echt van, het is wel geweldig dat Friesland dat oprecht heeft. Okay. Dus dat wordt wel echt een jongen, dat is wel een heel bijzonder eer. Ja. Nou. Dus het is te flauw voor mij om te zeggen van, nou, het wordt net worden, dan hier die projecten ik er ook in en dan hier ze meer, zat er ook in laten kennen. Nee, hier is nooit zo'n katalysator hoor. Want nu wordt echt, het blokhuispoort wordt ongepakt. We hebben poppoort in Neushoorn is er, hè. Dus er is een rekening in, hè? Ja, maar niks. Maar dat wie er ooit al hier, wie nooit zou in dit tempo gaan. Nee. Die zien dat er al hier al volker is, die universiteit. Dat. Ja. Had die universiteit een soort met KH te maken? Nou, wel. Dat vliegt allemaal niet in één keer op een hele andere manier naar voren kwam. Ja. Dus Grace had ik dacht van, er gebeurt er echt wat. Ja. Ja. Nou, nou ja, dan spelen wel meer dingen. Binnen, ja. Maar dan list hij zelfs als een innovatief gebied. Ja. Wat wel. Ja. Ja. Vind je dit wel oké? Nou, weer dat wil je niet echt wel even. Kun je dat ook zien aan, Martje? Ja. Wat is dat even? Nou, ik moet even bewegen. Het is wel zonde om naar binnen te gaan. Ja, maar zien hoe vier dat het wetter is. Ja, maar dat wordt ook steeds mooier omdat het weer stil wordt. Ja, het is prachtig. Nou, die wind draait eigenlijk, die gaat eigenlijk wel weer door de kant op. De wind draait je wat warm. Ja. Maar dat wil ik weer warm, dus zo ligt het wel. Ja. Maar wat verschoot die mannen snel, hè? Ja. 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 Je zit altijd aan als kinder wordt, dan zit hij daar ergens. Ja. Ja. En hij wie begin van de week weer die echt vol. En dan is er echt al een hele hap hard. Ja. Ja. Als we hier nog 4 minuten zo staan blijven. Ja. En niks zei ze. Ja. En dat helpt de televisiemontage als een scène. Ja. Wat voor muziek maak je eronder? Oh ja. Ik heb een CD bij me van een pianoconcert van Ravel. Ja. Er zit een heel starig deel in. En dat is een hele langzame wals. Ja. En die gaat echt, die bouwt helemaal op. Mm-hmm. Die gaat de hemel een beetje in. Daar is echt heel mooi hiervan. En dan hij bouwt heel mooi op naar een bepaald punt en dan breekt hij even. Dan gaat een hobo, gaat verder en dat vind ik echt, dat is echt heel mooi. Ja. Heel traag en stille bad. Mooi piano. Dus ja. Dan kun je muziek draaien wel. Je moet net, als een band nog. Dus we kunnen maar een band draaien en dan doen we krijgen de stem hier nog.
Zoiets. Ja, het is echt zo mooi. Als je eigenlijk moeten hebben, maar dat ken het, hè? Nee. Op een iPad dat is het niet. Heb je het eens geprobeerd? Ja. Want ik ben net, Ja, ik ik zal heb ik het mijn iPad geprobeerd. even pakken? Ja, die van mij is beter. Want we kennen... En ik heb hem op CD natuurlijk bij me, maar... ja, maar die zei... dat- Dan heb ik mijn laptop even, dan Ja. kan ik hem van CD draaien. Dat doen we. Ja. Ja. Dan pak ik de helling hem even op. Zo. Is die warm wel, hè? Ja. Dus even zien. Ik zet de boel even nog in. Ja. Als het lukt. Als het lukt. Ja. Ik ben even van plakruilen, ja? Want anders dan zit Ja. zo iedere keer in de reek. Deze. En dan moest... Ben ik dom, want ik van Ravel alleen maar de Bolero ken? Ja. Nee, dat is iedereen. Ja. het is Daarom is dit zo bijzonder. Omdat dit kennen heel veel mensen net. een beetje de tragiek, vind ik, Ja. van dat soort componisten. Weet je wel? Die worden je wereldberoemd in je stuk. Ja. En dan is correct als dat de rest net met Het- daar. dit is zo mooi. Dit is het tweede. Dit is Adagio Assai. Oké. Eerst even in Media Player staat er wel. Kijk. Even kijken wat er nu gebeurt hoor. Dat is net. Dat is nou het tweede deel. Ja? Wacht even hoor, ik zal eerst het volume even proberen te regelen. Dit is het eerste deel? Ja, weet ik eigenlijk niet. Ik luister al naar het tweede deel. Piano concerto Ja, in eerste pianoconcert, dan het tweede deel. Adagio. Volgens mij is dit hem. Ja, dit is hem. Ja? Is wel, ik zit hier hoe op hem kijken, hè? Nou, dit is dit Max.
Hij bouwt op zijde, hè? Ja. Dat is wel heel zachtjes. Heel zo. Oh, Ja? Zie je lees bij mij dan wel. ja, maar dan moest je... Ja, wel, nee, maar dan had ik wel mooi. Ja. Ja. Ja, is dat een water? Ja. Sa inhouden.
ook heel boven. Ja, zo mooi. Maak het alles goed. Hè? Maak het dan alles goed in je. Last het helemaal op. Net 40 om het beeld weer bij te pakken. Ja. Want zo heel vaak maak je dat niet mee. Dat is juist, dat is juist. Maar het is. Dat is hem. Je dit daar knalt u erin, hè? Dus dan moet het. Dat verbreekt de stilte. Ja. Ja. Nou. Dus dat. Dat is het. En dan in het begin, hè, hij begint heel. En dan heel die cadans van die wals. Die loter. En dan. Die zit een paar al die dissonanten in die pianopartijen. En die hobo die lost het in één keer al erop. Hè. Dat vind ik samen prachtig hoe dit heel stadig opbouwt naar dat punt. En dit vind ik echt een soort langzame wals de hemel in. Ja. Maar er is geen helemaal als je in een nest komen. Ja, dat wist ik net. Nee. Ik ben wel doopt. Ja? Ja. Nou ja, een hemelse schoonheid zit met zitten. Ja. Dat vind ik echt ongelooflijk. Zo mooi. Ja. Maar dat had muziek. En waarom is dat zo? Dat het zo direct Wist je dat? record en zo, ja, omdat het zo universeel is, hè? Volgens mij net. Nee? Dan. Ja, Wat is misschien het dan? wel. Maar volgens mij, omdat je van muziek geen... er zit geen filter tussen. Er zit geen interpretatie tussen. Als nou niet zo hard dat ik van een gedicht maar het werkje, nou, ja, dan was ja. de context Ja, vielen ja, of maatje ja, en dan was ja. het beeld creëren. Ja. Bij een schilderij ga je dat Ja. ik wel Ja. dan. Ja, En dit is muziek- meest rechtstreeks, Muziek meest komt direct. ongefilterd gaat het naar Ja. binnen. Ja. Ja. En daar hoef je net kennis van te hebben van muziek. Je hoeft er net hetzelfde van Nee. ontwerp, Nee. maar het komt en het Ja. is boom. Ja. En het, Ja. het kun je, Ja. kun je maar een peerton zaal roeren dat je Ja. zit te janken van het in de gaten gaat. Ja. Ja. Ja, in je noord. Ja. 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 Ja, wat is dat? Dat is wel. Hm?
magisch. Ja. Ja. Ja, dat vind ik echt wel letterlijk magisch. Ja. Hoe is het? Ja. Ik ben ook altijd jaloers op muzikanten. Ja. Want het lijkt me zo mooi om mij een versje of mij een melodie of mij een compositie, mijn per mensen bij elkaar in. Het lijkt me zo mooi om zoiets creëren te kennen. Wat je staat op een podium, als band, tenminste dat popmuziek is, en je hebt iets creëert en dat gaat zo bij mensen naar binnen. Dat is toch fantastisch. Ja. Ik denk dat een heel soort schilders en schilders en nou ja, wat voor kunstenaars ik uiteindelijk lever muzikant werd zijn. Ja. Dat is zo muziek, die is nou jaren wel zoals. Hier? Nou, op dit moment? Ja. Nou, dat vergt even nadenken. Ja. Jeetje, ik vind echt zo vreselijk volle muziek mooi. Ja. Maar dat is een flauw antwoord, dus ik zou ook me er net van al mooi zien. Maar dat zit ik nou al, eerst al zit twijfeling van, maar dat een, nou ja, zeg maar een Leonard Cohen-achtige singer-songwriter wezen, of met het klassiek wezen, of met het dance wezen, wat ik leuk vind. Ja. Of met het iets sferisch wezen. Ik vind het soms echt wel leuk om. Ik word net dwan, want ik wil die magie net verbreken. Maar ik word het echt. Maar dat is ik haast. Ja. Maar ik soort als idee leuk vinden om nou gewoon keihard je niet te knallen. Ja, Of dat zo. maar. Ja. Nee, dat wil ik net. Maar. Want je weet zeker dat dat mislukt. Dat dat een flutvertoning is. Maar toch ga ik dan. Nou, ik zou denken. Ja. Nou. Ik kan net iets bedenken wat ik beter passend vind als deze vogels en Bostonisch Jarelies. Dat is heel teer. Ja, en ik kan net iets bedenken ook wat ik nog teerder vind inderdaad. Nee. Ik zit nou even te zieken dat een versje maar een toepasselijke tekst of zo vind ik in, maar